Guus en doe mee. Dat is het plezier van Ziggo. Er is een nieuw kid in het premium autosegment. Waar status regeert. Waar luxe nooit optioneel is. Waar rijcomfort zich kilometer na kilometer uitbetaalt. Een executive premium flagship model. Met één groot verschil. Bij Opel mag je het gewoon een dikke bak noemen. De Opel Insignia. Lease vanaf €459 per maand. Kijk hoe dik hij is op opel.nl. De Friese Opel-dealers Citon, Dynam of Engelsma Winia staan van jou klaar. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. 3 uur lang muzikaal vertier uit alle hoeken van de vrood. Met prachtig mooie verschillende stijlen, zou ik het dan wil nemen. En we staan hier stil bij een heel soort mooie muzikale feestjes. Maar er komt ook zo'n oorfeest te worden. Heel wordt bediscussieerd in Nederland. Die discussie doen wij net in dit muziekprogramma. De Sinterklaas discussie. Maar ik vind het wel fantastisch dat er weer mensen binnen van Special Care. Die staan zo dan bij u hier achter de bar. Dit programma is te volgen in mijn beeld, maar ook via de radio. Dus ik moet even uitlezen wat ik nou zocht. Voor de mensen niet alleen in de radio van haar. 2 gekleurde Pieten intussen. Prachtig mooi. Hoe is het? Welke naam is dit erachter? Piet bij? Beweegpiet. Beweegpiet. En wat voor Piet bestou? Regenboog. Ja, wat je prachtig. Ja. Helemaal in. Het shot er haast uit. Het kleden erachter zoeken. Het is een mooi reed, zwart. Waar gaat dit maken? Of hangt dit nog in de kast? Ja. Ja, hè? Ja. En maak je nog de daken op of net? Ja, vanavond. O jee, dus dat werd ik nog een beetje eng. Ja. Wat droegbeeld, nou? Ja. Ja. En je bent helemaal hier? Ja. Je meent een lekkere ding, mijn naam, zeg ik? Ja, heel lekker hè? Ja, wat geeft het publiek aan, ja? De pepernootcakejes en zelfgemaakte pepernoten. Hartstikke leuk. We praten straks nog even hoe je hem gekleurde Pieten bestaan. Hartstikke mooi. Je ziet er prachtig uit in ieder geval. Dat mensen als je met de radio verhaast, je vooral YouTube even nee, of natuurlijk de verhelling op televisie komen er snijden te mikken. Hoe YouTube sprutsen ben we toch wel een beetje grutskop. Je wordt bij de 8 miljoen views voorbij gegaan. En dat mij toch een heel soort muziekacts die vaak net verhoord van hem binnen, maar wel heel goed. Dus dat vind ik wel mooi om te vermelden. Of het toch wel zien van 30 hier staat er intussen achter die goeiem. Zo lang bestaan zal. En hier van de Founding Fathers zit je bij me, Jaap Mulder. Lokwenske. Dank u wel. Ja. Hoe is het ooit begonnen, 30 hier van in? Wil je alles weten? Bijna alles. Er stopt een auto op de Afsluitdijk. De radio stond aan. Wim Bloemendaal, VPRO, had een programma over de plaat van zijn vader. Het was Jiddische muziek. Het zeert niks, we hebben het gehoord. Het zeert nou, we hebben helemaal verkocht. Toen hebben we gezegd, wij gaan die goeiem beginnen. Dit mat gewoon. Dit mat, ja. Weet net Peerses en Moddergat? Nee. De gezamenlijke centers Peerses en Moddergat, het programma? Nee, dit was dan voor de VPRO. Dit was nog eerder. Nog eerder? Ja, we praten over 1985, denk ik. Moondogs, 1985. Ja, wat letter had hij? Ja, dat was altijd heel vroeg in de ochtend. Dat was mij, nee. En, maar met je bijen dus, wat een verhaal, joh. Ja, en toen, net het idee, want ik kom even bij je, dat je hem 30 jaar later nog het feestje vierde, zo zeker? Nee, dat denkst op dat moment net hoor. Wij, wat Jabel zei, wij ontdekten die muziek en het weer voor ons echt een verrassing. Zo van, wat is dit? Je wil wat, maar je mocht er wat mee. En dus we zijn echt als jonge honden ben we erin in roegelen. En de rest is history, is het dan. Maar, en dan best in één keer 30 jaar verder. Op toneel West, Boeteloon? Ja, wij alles die. We hebben al heel gauw hier een platencontract, zeg maar. Dus we een plaat maken, cd maken. Daar komen natuurlijk een heleboel optredens uit radio, televisie, Boeteloon. Zeker die beginjaren, alles in een versneld tempo maken. Neem eens een hichtepunt. Een business. Ja, bij de ja, nee, die goeiem, je had een enorme cv. Ik weet het, het is een onmogelijke vraag. Maar... Nou, een van de leuke dingen, altijd het reizen in West. Is tournees, zeg maar. We hebben Israël West, we hebben oorlogen nergens zitten. Boedapest, ik weet nog wel de eerste keer dat wij in Boedapest kwamen, het festival daar, wij waren als VIP's onthellen. En dat is gewoon kicken. Dan zit in zo'n VIP-busmachinaal en op weg naar het grote podium. Echt rock'n'roll. Echt rock'n'roll, helemaal te gek, ja. En ja, hichtepunt mij net vermijd je. Maar toch wel in het springen de begrafenissen die.
Harry Mulisch uit de Hal? Ja, inderdaad, Mulisch, ja. Je bent net bij Van der Stoel? Nee, net bij Van der Stoel. Oh, dat meen ik. Oké, dan alleen Harry Mulisch. Nee, alleen Harry, Ik denk je toch alle begrafenissen, maar... Nee, maar dat was... Maar dat was gewoon bijzonder. Ja, maar er was ook wel een lijntje tussen Mulisch en ons. We hadden ook gespeeld op zijn 65e verjaardag. Bij het uitbrengen van de Ontdekking van de Hemel. Ja. We hebben allemaal het eerste exemplaar gesigneerd door meneer Mulisch zelf. Hoe kwam hij bij hem? Koerde je van hem of hielde de muziek? Nou, ik geloof dat onze trombonist een heel leuk dansje had gedaan met zijn dochter op het boekenbal van 1993. Dat meest het? Ja. Maar het is 93, hè, dus het is hem vergeven. Ja. Maar ik de naam mee met de of wist hoe zal je de Hollen? Hè? Kijk, we zijn wel lang bezig, maar als het zover komt, dan rugelen wij er als oude rot nog weer uit. Stel even de band voor. Even snel. Ja. Erik Roelofs op trombone. Hey. Vincent Knaven op de drums. Hey. Jacques van der Rijden op trompet. Hey. Jacob Seidsma op de accordeon. Yes. En dan hebben we onze zangeres Alicia van Horik. Yes. En we hebben Ruben Mulder. En dat is wel mijn zoon, dus geen verwarring met die anderen. Dit is hem, ja? Allemaal even kijken. Yay. Een zwart Ruben Mulder, oké. En ja, Mulder. Maar dat hadden we al gehad. Ja, precies. En je in beiden. Goed, jongens. We praten straks nog even verder over het jubileum. Er komt een speciaal feestje in Neushoorn. Denk je weer reclame voor mij, want daar moet de meesten heen het feest vieren. Maar wat noemen we het? Doe je maar als eerste. Janus Sandanski. Voor een verzetje. Die gooi hem live in Noorderwin.
Wauw. Piekenveld, die Goyim. Fantastisch om ze voor de afvolgers te gelokken van in de studio te hebben. 30 hier bestaan, wordt 14 Neushoorn. Dan mag ik zeggen, die Goyim en Friends. Erik Roelofsen, hoe lang zit toe al bij de groep? Hadden ze daar vrij snel nadat ik een fietsje op het Osser die ik vreeg? Of hoe zit het eigenlijk? Nee, toen speelde ik al wel trombone, maar nee, dat was een jaar of 5 later, denk ik. Ja. Ik ben toen samen met Vincent gevraagd. Vincent? Okay. Ja, dus... ik al bij 25 hier dus. Nou, ik krijg bijna een gouden horloge, ja. Ja. Waar gaat daar hoor in de band? In dat Jaap? Ja, Jaap, hè. Die bulk van het geld, hè. Ja. Ja. 28 december had ik mijn eerste optreden. Zit je, hè? 1993. Waar heb je dat? Gorredijk, de Scones. Ja. En uiteindelijk de hele wereld geweest dus. Ja, met en zonder die Goyim. Ja, ik op andere manieren wel. Ja, natuurlijk. Ja. Maar toch, 24 hier. Ongelooflijk hoe zo'n groep ook een onderdeel van je leven wordt natuurlijk. Hè? Ja, absoluut. Ja. Altijd nog mijn productplezier? Nou, meestal wel. Vandaag wel. Ja, vandaag wel. Ja. Nou ja, je jongen kost vaak en lange dagen en productspelen. Ja, het zijn tijden geweest. Dan zagen we elkaar meer dan onze familieleden. Maar zag je dat? Ja, zeker. Een mooi feest, jong? Vanavond, ja zeker. Voor het eerst in Neushoorn. Spannend. De beuker in. Ja, reken maar voor je. Straks meer van die Goyim hier. Ja, hoe jubilea sprutsen. Dick van Altena, welkom. Ik ben het jubileum al voorbij. Ja, hoe lang al? Dit is mijn 41ste jaar. Ja, precies ja. Ken nog meer jongens, ken nog wel al 4 trokken in. En hoeveel albums heb jij inmiddels op je naam? Het nieuwe album is de 32ste. Ja, de 32ste. Ja, en dan van alles wat, een beetje dan dialect. Ik reken niet eens de kleinere cd'tjes mee, de compilatie-cd's ook niet. Nee, dat is wisselgeld. Ja, precies. en heb je daar trouwens een telling van bijgehouden hoeveel nummers jij überhaupt hebt geschreven in je carrière? Ja, dat ik las iets over de 1000? Nee, het zijn er 1117 op dit moment. Wauw. Ik hou nog een ouderwets kastboek bij. Ja, heb je zo'n boek? Ja, zo'n boekje. En als er een nieuw liedje af is en ik heb een demootje gemaakt, dan ga ik heel plechtig zitten. Ja. We gaan vooral over je eigen plaat praten, want je hebt voor heel veel mensen nummers geschreven. Het 32e album, nou, je leidt het zelf wel een beetje in. Een heel divers album dus. Nou, het is een terug naar de roots, singer-songwriter album. Lekker country. Ja, geen drums, geen elektrische gitaren, maar lekker dobro erbij, fiddle, accordeon. En lekker 12 eigen liedjes die me zeer na aan het hart liggen. Waarom de teksten of de manier waarop je het hebt geschreven? Nou, ze kwamen op een gegeven moment heel makkelijk. Soms is het nou niet echt een worsteling, maar er moet er moeite voor doen. Maar ik had eigenlijk helemaal niet het idee om dit jaar een cd te maken. Ik wilde... Geen druk dus? Nee, vorig jaar het jubileum met alle toestanden erbij, dvd, cd. En volgend jaar heb ik mijn plannen ook weer. En dacht, nou even rust. Maar toen kwamen 1 voor 1 die liedjes langs. En denk ik, ja, dat is toch zonde om er niks mee te doen. Ben je muzikant voor? Ja, precies. Ja. We praten straks verder hoe dat 22e album, dames en heren. Hij werkt weer in de prijs, maar bij de collega's van Omroep Gelderland. 3, 4 nominaties, hoe zat het? In de Gelderse... Oh, de Gelderse top 100, ja. Daar was heel blij mee. Een 10e positie, dus ik sta te midden tussen de Frank Boeiens en... Je scoort nog regio-hits. Ja, mooi toch? Absoluut, ja. Welk nummer ga je doen? Even kijken, het eerste Footsteps to My Door. Dick van Altena. There's a song to remind me that I'm alone, long way from home. But I got the moon and the stars to guide me, and your love to keep me warm. You're the flower that blooms in my garden. You're the morning sun on my floor. And if I lose my way home, little darling, I'll just follow your footsteps to my door. Down this road that's long and rocky, a man gets lost so easily. But I got a dangling Jesus on my mirror, and I got you waiting for me.
You're the flower that blooms in my garden. You're the morning sun on my floor. And if I lose my way home, little darling, I'll just follow your footsteps to my door. When you wake up in the morning, you'll wish upon the sun that my drifting days are done. And if I lose my way home, little darling, I'll just follow your footsteps to my door. I'll just follow your footsteps to my door. Dick van Altena. Straks dat er nog 2 nummers. En zijn album is dus 32 in totaal. Meer dan 41 hier on the road. Dan heb je echt wat presteert in de muziek. Lonely Hearts heet dat album trouwens. Mag ik er even bij zeggen. Hoe is het met jou? Goed. Is het leuk bij deze club heren? Het is ontzettend leuk. Ja. Hoe lang zit je op die gooi? Met het nog vanwege jong of is het al langer? Ongeveer 2 jaar nu. Ja. Gezellig met de heren? Heel gezellig. Ja. Overal mee naartoe. Zie je al in de wereldmuziek voor dat bij die gooi zie je? Ik versta niet zo heel goed Fries hoor. Deed jij al veel aan wereldmuziek eigenlijk voordat jij in die gooi kwam? Nee, eigenlijk niet. Nee, het is eigenlijk sinds dat Jaap me gevraagd heeft dat ik erachter ben gekomen dat de muziek me toch wel heel erg interesseert en dat ik me er heel erg in thuis voel. Maar het is eigenlijk pas sinds dat ik met de jongens mee mag dat ik echt actief muziek aan het maken ben. Wel een wereld voor je open. Heel erg, ja. Hartstikke mooi. Alicia, zangeres van de Goyim. Jong dus, het jubileumfeest in Neushoorn. Wordt echt dik feest, zit ik er maar bij. Ze gaan gelukkig nog een aantal nummers hier in Noorderwien spelen. Welke gaan jullie doen? Weg en taten. Die Goyim. Taten, wir kommen vor den Taten. Wecken heilig Mama, beugen sie die Beike. Seien wir gekommen, aber ich dachte, wecken nur. Wecken Taten, wecken heilig Taten. Wecken Mama, wecken heilig Mama. Wecken Taten, wecken heilig Taten. Wecken Mama, wecken heilig Mama.
Die gooien. Straks meer van hun en Dick van Altena. Maar is het nice? Vrienden hier wie dit de nummer joggentje. En dit wie de nummer 15. Maar hoe met de lijst van 2018 eruit zien? De 100 grootste Frieske hits. In de goede volgorde. En die volgorde, die bepaalt Sto. Jou is 10 top 5 op friesketop100.nl. Stem Audi's draaihou en maak je kans op de originele Frieske Top 100 Jukebox. De Frieske Top 100. Stem nou, friesketop100.nl. All-inclusive ertussenuit? Kom naar Wonderland Kokar, net over de grens bij Arnhem. All-inclusive genieten van verschillende restaurants, bars, een bowlingbaan, geweldig pretpark en een mooie omgeving aan de Rijn. Boek nu op wonderlandkokar.eu de beste deal. Op Marktplaats vind je alles om je huis gezellig te maken. Handig als je toe bent aan verandering. Zoals Gerda, die zag dat haar eettafel opeens een bijzettafel leek nu haar dochters alle 3 een vriendje hebben. Gelukkig vond ze nog voor het diner een nieuwe op Marktplaats. Die hebben ze samen opgehaald. Dus hoe je het ook gezellig wilt maken, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Een verblijf bij Wonderland Kokar doet wonderen. Boek nu op wonderlandkokar.eu. Allsafe mini-opslag geeft ruimte. Wij zijn jouw schuurtje, zolder, garage of magazijn. Perfect voor alle spullen die je voorlopig niet nodig hebt. Zoals je motor, je tuinset of je barbecue. Slim wonen doe je met Allsafe mini-opslag. De beste kwaliteit, gegarandeerd voor de laagste prijs. Kijk op allsafe.nl. Vind je ook dat de feestdagen vol cadeaus en gezelligheid niet lang genoeg kunnen duren? Wij ook niet. Daarom is het bij Phonehouse de hele maand december feest. Doe mee met ons online kerstspel en maak elke week kans op de gekke prijzen. Zoals een Samsung Smart TV. Met deze week als hoofdprijs een Apple iPhone XS. Doe jij elke week mee? Dan heb je bij Phonehouse gegarandeerd prijs. Ga naar phonehouse.nl/feestweken en speel mee. Sinterklaas is in het land. En als je het nou slim aanpakt, maak je kans op een leuke surprise. De mega-jackpot van 19,3 miljoen. Moet je natuurlijk wel een staatslot hebben. Of beter nog, krijgen voor de trekking van 10 december. 19,3 miljoen. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Koop nu je staatslot in de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Sluit nu een KPN thuisabonnement af bij Phonehouse en krijg 1 jaar lang online gamen voor je PlayStation en een DualShock 4 controller cadeau. Ook maak je kans op een PlayStation 4. Kijk op phonehouse.nl/acties. Aldi heeft alles voor de slimme Sint. En nu heel veel snoep en strooigoed extra voordelig. Bijvoorbeeld chocolade kruidnotenmix. 300 gram van 1,29 voor slechts 99 cent. Wie wil dat nou niet? En 800 gram kruidnoten van 99 cent nu voor maar 75 cent. Dat wil toch iedereen? Van die slimme Sint. Alles voor de slimme Sint. Kom snel langs, want op is op. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. As, geef het terug bij Noorderwind Live. Maar nou is het nice de provincie met Dieter Seijers. De eigenaar van het schip Amicitia is vrij sprutsen van dierenterug schuld. De man uit Stienswaard verantwoordelijk houden voor de dier van 3 Duitse passagiers die het op zijn schip zielden, doet er de meest van Arbruts. Die kwamen op de 3 slachtoffers ter jochten. Levens de jochtbank in net bewijst worden dat het ongeluk de schuld van de schipper west had. Het man wie een werkstraf van 200 uren eerske en 3 maanden cel onder betingst. Het Fries Museum in Ljouwert wil uitbreiden. Er moet boven op het gebouw een nieuwe afdeling komen en de toegankelijkheid wordt ook verbeteren is de bedoeling. Te zien van de voorstellen die het opvallen in een rapport over het vervolg op het culturele haardstad hier. De uitbreiding van het museum is nevens directeur Chris Callens van groot belang. Maar de grote tentoonstellingen van de laatste tijd wie het Fries Museum geregeld uitverkocht. Boven dat had het museum een grote collectie die het nou niet helemaal tentoonsteld worden kan. Misschien accepteren we wel dat dit het is, dat 1800 bezoekers per dag voor het Fries Museum het maximum is voor ons regionale museum. En dat de huidige presentaties het maximum zijn wat we kunnen doen. Maar we gaan ook onderzoeken of er andere mogelijkheden zijn. De brandwacht had in Snits geen vreemde stof vonden in een huis aan de Steenklip daar. De 3 mensen melden juist dat ze net goed waren. Ze tochten nog een onbekende, mogelijk gevaarlijke stof. De mensen binnen speciale pakken naar het ziekenhuis in Ljouwert bracht. Onderzoek door de helpdiensten had het ritsel net oplost, zei het politiewoordvoerder Anne van der Meer. Het is een eenheid van de politie uit het midden van het land naar Snitshellen. En die mensen binnen ook in speciale pakken door de hele wending best om te zien van, nou ja, ik heb de stof, de hebben we achterhelje. Ik heb zien waar het om gaat. Ja. Maar ja, dat onderzoek gaat helaas niks opleveren. Dus wij weten net
wat nou de correcte of exacte aanleiding voor dit alles is. Een wat ongebroekelijk tijdstip om de klokken te leren. Morgenmiddag om 2 minuten voor 12. Maar in Reduzum, Idaat en Vriends doen ze dat. Reden is de klimaatconferentie die maandag in Polen begint. Het klokleren is bedoeld om de politici die daarheen gaan duidelijk te maken dat het 2 minuten voor 12 is als het gaat om het klimaat. Ik heb oren plakken mijn klokken te jaren omdat de politiek duidelijk te maken is. Uit Siep van Lingen van de hervormde gemeente Reduzum, Idaat. Als in heel Nederland dat te jaren is, dan zal Wiebes, die er dus namens de regering heen gaat, dat zeker ook wel jaren ergens in Nederland. Dan het waar nog. Het is droog, de zin erbij. Er zit een matige, vrij krachtige zuidwestenwind en het is 4 of 6 graden. Morgen is het eerst echt droog, letter krijgen we en dan wordt het 8 of 9 graden. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana-winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu extra voordelig slapen tijdens onze Morgana slaaptestweken. Morgana, goed en gezond slapen. Op zoek naar een heerlijke geur of ander beauty cadeau? Bij Easy Paris Excel helpen we je graag. Zowel in de winkel als online. Easy Paris Excel. Zoveel meer dan het ideale cadeau. Opel introduceert het lekker duidelijk onderhoudsabonnement. En het grote voordeel daarvan is, het is lekker duidelijk. Je betaalt een vast bedrag per maand en daar zit alles in. Van olieverversen tot bijvoorbeeld nieuwe remschijven. Tja, dan ga je met een lekker gevoel naar de Opel garage. Dat is duidelijk. Het lekker duidelijk onderhoudsabonnement. Het beste onderhoud voor je Opel voor een vaste prijs per maand. Ga voor meer informatie naar opel.nl. Sterk staaltje Opel. Paco Rabanne 1 Million 200 ml, nu 69,99 bij Easy Paris Excel. Keukenkopers, opgelet! Het offertealarm gaat af bij Keukenconcurrent. Dus heeft u een offerte van een ander? Kom langs en daag ons uit. Want wij hebben gegarandeerd de laagste prijs. En deze week hele keukens, half geld. Plus kans op een Volkswagen Up. Race snel naar Keukenconcurrent voor gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Wij gaan dus terug bij het muzikale feestje te vieren. Want dat is het van de Meggie op deze Vrede. Prachtig mooie mensen, muzikanten hier in de studio. En je kunt al eerst zelf nog onder het werkje, zet ik er nog maar even bij. Want een heel soort is heel jong of morgen of dan je nog spelen. In ieder geval straks die gooien. Dat feestje is in Neushoorn. Dick van Altena, jij moet vanavond spelen of niet? Heb je vrij weekend? Nee, vanavond in Groesbeek. Bij ons in de buurt, dus tegen Duitsland aan. In het mooie... De bergen en dalen van Nijmegen. Ja. Het lijkt mij moeilijk kiezen met iemand die al 41 jaar in het vak zit. Die heel veel liedjes heeft geschreven. 32 albums. En dan rij je dus vanavond naar zo'n zaal. En wat ga je nog spelen? Ja, nou, het wordt wel steeds moeilijker. Ja. Ik heb het voordeel vanavond speel ik met mijn partner en vriend Marcel Smulders van de band Savannah. Dus we hebben een vast duo repertoire. We doen af en toe ook wat eigen liedjes. Dus vanavond is het makkelijk. En morgen hebben we een Back to the Country show, theatershow. Nou, die setlijst staat voor het hele seizoen al vast. Okay. Dus nee, wat dat betreft heb ik het rustig. Ik heb een rustig weekendje eigenlijk. Ja, relaxed. Mooi man, muzikantenweekendje. En dan, nou ja, je album, de 32e dus. Heb je daar nog iets omheen? Ik bedoel, een promotoertje of zo? Nee, dat niet. Maar het verbaast. Ik ben wel verrast dat... dit album nu in één keer veel meer aandacht krijgt dan de laatste 2-3. Terwijl de laatste 2-3 eigenlijk bedoeld waren om commerciële successen te worden. Nou, ze zijn een succes geworden voor mij. Maar dan dit albumpje eigenlijk tussendoor. En dan hele goede reacties. En zelf ook, het verbaasde me eigenlijk hoe mooi en fris de liedjes voor de dag kwamen. Ja, zo zie je maar, zo verras je jezelf nog. Ja. Hey, dat na zo'n lange tijd. Mooi dat je er bent. Welk nummer ga je doen? One More Time. Okay. Dick van Altena. One more time before you go. I'm gonna miss you more than you will ever know. And it won't be long until tears will flow. Can I hold you one more time before you go?
You know my body feels your body next to me, and I'm trying just to make my whole heart see. It must say goodbye to the one that I love so. Can I kiss you one more time before you go? Yesterday, tomorrow seems so far away. I'm facing this long and lonely day. Can I hold you one more time before you go? I'm gonna miss you more than you will ever know, and it won't be long until tears will flow. Can I hold you one more time before you go? Can I hold you one more time before you go? Nee, album dus, Dick van Altena, Lonely Hearts. Straks praten we met hem en doet er nog een nummer hier. Geven we naar die Goyim, jonger feestje. We gaan het waar, Jaap? Gewoon dak erop spelen? Eigenlijk doen we wat we altijd doen. Feest vieren, muziek maken. Ja, kijk, we willen ook wel eens iets, een boodschap uitdragen. Dat is soms misschien wat minder feest, maar wij staan er altijd om de mensen te vermaken. Met muziek. Ik bedoel, en dat is vanavond niet anders. Nee. Er komt er nog één bij ook, hè? Want je bent nou haast compleet. Ja, we hebben nog de zoon van Tseert. Douwe is een zeer begenadigd violist. Die ook zoveel mogelijk meespeelt. Maar hij zat vorige week nog in Cuba. Ja. En hij zit nu in Moskou. He's coming. Ja, hij zit in Drenthe in Moskou. Oké, fantastisch. Dat is echt wel weer grappig. Dat met Jim beiden hij hem eigenlijk die Goyim betocht. Ja. Die zoon zit hier achter de vleugel. Ja. En Tseert's zoon, die speelt het dan ook mee. Dat de nieuwe generatie mij doet. Ik zeg ook tegen mensen als we beginnen met zo'n concert, zeg ik, wij hebben niet stilgezeten. Nee. En het leuke is van, en dat is voor de mensen uit het vakgebied misschien wel grappig, dit zijn wel de jongens die de klezmer met de paplepel hebben ingegoten. Ja. En die zijn er maar heel weinig. Ja, dus we hebben een soort nieuwe generatie. Hebben we... Oh ja. Nee, weet je... En er valt voor dit soort muziek dus blijkbaar nog steeds een wereld te winnen. Dat is ook zo moeilijk. Wij maken eigenlijk muziek zoals muziek. We zingen close harmony, we doen virtuose dingen, we doen emotioneel dingen. Het is muziek. En dat is ons probleem al 30 jaar. Wat voor etiketje plak je hierop zonder dat je het tekort doet? Want mensen... afgelopen zaterdag staan we bij het Jongensfestival. 900 man in de zaal. Komen niet voor ons. Maar die zeggen altijd, wat is dit? Wat is dit? Het is er fantastisch, hè? Ik heb nooit van gehoord, weet je. Ja, want het is muziek wat bij de mensen in hun hart naar binnen komt. En daar gaat het. En hoe je het noemt, noem het maar gewoon die Goyim. Ik ben er helemaal voor. Hoe heet het nummer? Gaat dat ook nog een titel? Ja, het is Oivenweek. Oké, live in orde. Ja, wat? Dat gaat over kinderen, dat is ook wel grappig. Oké. Ja, het gaat over moederliefde. Moederliefde kneedt een kind, maar kan ook een kind knellen. Die Goyim.
Weg steht der Bäum, steht eingebeugen. Alle feige offenen Bäume, seine Sicht zu fliegen. Dreiken Meiref, dreiken Misrich, der ist kein Durm. Einen Bäum gelost allein, hefker fahr dem Sturm. Sag ich zu dein Mammen her, sollst mir da mich stehen, wenn ich Mama 1 und 2 bald auf Feigl werd. Ich will sitzen auf dem Baum und will ihn verwiegen. Über Winter mit der Trees, mit der schönen Liegen. Jom tari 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 tam. Jom tari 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 tam. Yum tari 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 tam. Yum tari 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 tam. Zog die Mama niet de Kind und sie weint mit Tränen. Wes Cholile auf dem Bäum mir verfreuen wären. Sag ich Mama, sie ist ein Schuld, deine schöne Augen. Und was will, bin ich mir ein Feigl. Wenn die Mama in sich heim, seh Gottes Wind, nimm sich mit ein Schönekind, kenn sich noch verkehrt, die Kaloschen tu sich uns, geht a scharfe Winter, und die Kutschmen nehm euch mit, leis mir und winne. Yom tari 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 tam. Yom tari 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 tam. Yom tari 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 tam. Yom tari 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 tam. Und das Winterleben tu es und du Schweite. Heu du willst nicht sein, kein Gast zwischen alle Teute. Ich hab die Fliege aus, sie ist mir schwer, zu viel Sachen. Hat die Mama ungetan, in Feigele dem Schwachen. Guck ich treurig mir allein in mein Mamas Augen, hätt die Liebschaft nicht gelost, wären mir erfolgen. Auf dem Weg steht der Bäum, steht
Piekenveld, komt je rjocht in het hart. Druut en erin, bij mij erin en bij hun Druut. Straks nog een nummer, want dit is echt muziek op het gevoel. De kicks is van de muziek van Dick van Altena, maar dat komt ik rjocht uit zijn hart bij, al heel lang. 2019, plannen? Vast. Kan niet anders. Ja, 2019, we gaan weer lekker door met de Back to the Country Show. Die wel, ik mag nog 10 jaar meedoen. 40 schouwburgen langs, het is geweldig om te doen. Lekkere gouden oude countrymuziek. Volgend jaar een nieuw album. Het geplande album, een Nederlandstalig album. Nederlandstalig? Ja, Nederlandstalig. De opvolger van November Wind. Dat is een enorm succes geweest. Nog steeds, verkoopt nog steeds. En de liedjes doen het nog steeds ook live. Dus er moet een opvolger komen. En het zal je niet verbazen dat ik al bezig ben. Ik kan me voorstellen, ja. Het goede nieuws, en daar ben jij een beetje, vind ik toch een symbool voor, dat je na 41 jaar in anno 2018 liedjes het nog steeds goed doen. Ja, er wordt veel geklaagd en gemopperd altijd van er wordt geen mooie muziek meer gemaakt. Dat is niet zo, hè? Nee, ja goed. En ik ben mijn eigen stijl trouw gebleven. Ik heb nooit iets anders gedaan. Ik kan ook niks anders. Om met Toon Hermans te spreken, waar sta ik me dus druk te maken. Ja. Dus, daar ben ik ook goed in. Ja. Nee, dus het is gewoon lekker mijn eigen liedjes doen. En ja, ik heb dan het geluk dat er genoeg mensen zijn die het leuk vinden, zodat ik ervan kan leven. Niet stoppen hoor. Gewoon hier blijven komen ook gewoon. Op vrede met je Noorderwilheid. Dick van Altena. Zijn album is uit. Zit ik er maar even bij. Lonely Hearts. Plan genoeg. Dan hebben wij ook weer reden om jou uit te nodigen. Komt altijd goed. Okay. Wat wordt je laatste liedje? Eyes of Blue. Live in Noorderwien. Just a memory, old Ray Cowboy in a traveling song, far from home, where nobody's waiting, 'cause he stayed away too long. Wat een stem, wat een prachtige versjes.
En een mooi album wordt nogmaals te verkrijgen wel via de site en op alle mogelijke manieren, denk ik. Hè? Ja, internetwinkels, de site, alle cadeauwinkels, natuurlijk. Ja, mooi voor Sinterklaas. Ja, natuurlijk. Mooi vestjes. Prachtig. Dankjewel. Tot de volgende keer. Dankjewel, Willem. Dick van Altena, dames en heren. Ja, mooi om hem weer te gast te hebben. Mooie diepe stem. Dan mag ik nog even zien drinken met wat whisky. Misschien krijg ik nog wel eens zo'n stem, Jaap. Jaap, hoe laat begint het vanavond? Volgens mij beginnen we om 8 uur. Ja, 8 uur. Ja. Kom op tijd. Neushoorn, Dick Feest, My Friends, de volle bak. Komt er nog een van een Nauta Telg Klein komt erbij, Leeuwkes? Als het die Nauta Klein er komt, dan is het een grote verrassing. Want helaas is dat vanavond helaas... Oh, dit is de jongen ik net. Nee, Moskou is wat te ver weg. Het is het echte Moskou. Nee, heel grapje. Okay. Nog hier nummer. Jong, Neushoorn, een 30-jarige hier blijft, dames en heren, net stenen maar erheen. En hoe heet je mijn laatste nummer? Roemenië. Dat is allemaal voor de buurmenstemmer. Sorry. Het gaat om lekker eten. Het gaat om de mameliga, het gaat om pastrami, de kanatskele, de palinka en natuurlijk de wijn. De prachtige Roemeense ronde wijn. Ik mag wel zeggen, een bijna vrouw. Wou je het zeggen, schat? We doen de grootnieuws aan Omke Jan. Omke Jan. Oké. De vrouw, ja. Dort zu weinen ist ein Vergnügen. Was das Herz lust, das kannst du kriegen. Ah, Mama liebe, postramele, karnatsele. Oh, Rumeneski. Oi, Bulgareski. Oi, Leeuwarden-Sieski. Ja. Oi, Wajeski. In Rumänien ist doch gut, wegen Sorgen weiß man nicht. Wein trinkt man überall, man verweist der Gaskawal. Heilige, Digge, Digge, Dei, Dei. Heilige, Digge, Digge, Dei, Digge, Dei. Heilige, Digge, Digge, Dei, Dei. Heilige, Digge, Digge, Dei. Ah, Rumänien ist ein Land, das ist eine feine Scheine. Rumänien ist doch geht, Finken, Deikes, weiß man nicht. Wein trinkt man, schmeckt schon spät. Man verweist mit Gastreit. Heilige, Digge, Digge, Dei, Dei. Heilige, Digge, Digge, Dei, Dei, Dei. Heilige, Digge, Digge, Dei, Dei. Heilige, Digge, Digge, Dei. Glick noch Prinz und Mama liegen, tausend frissig bis der Stelle, wenn ich es ab und zähle. Simbo, Ridagedigadai, Simbo, Ridagedigadai, Simbo, Ridagedigadai, Simbo, Ridagedigadai. Ach, es ist immer fein, besser kann nicht sein. Am Tage liegen, nur Rumänien ist rein.
Wir skischen Eigenweib, ja, der ist Maschine. Simple, Rittagdigitai, Simple, Rittagdigitai, Simple, Rittagdigitai, Simple, Rittagdigitai. Simple, besser kann nicht sein. Ah, vergnügen, nur du mindest sein. Schabes macht der Kugel Blubitsch, Schabes ist ein Klesper umgekommen, hat ein schöner Lied gesungen, oi und Kelvin in Bezot, ist geblieben mit Gräser, Jungs, Sitz, Riedagidigi-Dai, Sitz, Riedagidigi-Dai, Sitz, Riedagidigi-Dai, Sitz, Riedagidigi-Dai, ach, das ist immer fein, besser kann nicht sein, ach, ein Vergnügen, nur wenn es weint, dai, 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 und sie will nicht noch so was. Huleski, Bulgarski, Bulgarski, Heureski, Setz, ja, Tagdigi-Dai, Setz, ja, Tagdigi-Dai, Setz, ja, Tagdigi-Dai, Setz, ja, Tagdigi-Dai. Ach, zusammen nach Reihe, besser kann nicht sein. Ach, wir fangen liegen, nur wenn es weint. Palinka, Karnatsel, Mamma Ligele, Pastrana. Roemenië. Zomaar ga je, beste kan niet zijn. Ach, het kan genieten, moet je weten zijn. Alicia van der Hoek, Jaap Mulder, Sjaak van der Rijden, Erik Roelos en Vincent Knaven, Jacob Sietsma, Tjeerd Nauta, Joris van Beek, Ruben Mulder. Die gooi hem jong in Neushoorn, het feestje 3 besteed, dankjewel! Spannende wedstrijd hier. Het BPM-team gaat in de aanval, maar Nissan speelt het tactisch slim. Hey, verrassing, Nissan hield 2 topspelers in reserve en stuurt ze in extra tijd het veld op. Kijk, met een mooi 1-2'tje omzeilen ze de BPM die tevergeefs de hoogte ingaat. En daarmee scoren ze! Ja! Nu in de Nissan BPM-verlenging een Qashqai of Micra met lage BPM en hoge voorraadkortingen. Tot wel €3000. Scoor snel bij uw Nissan-dealer. Nissan Innovation that excites. Goede zorg is belangrijk voor jezelf en voor de mensen om je heen. Met onze zorgverzekeringen ben je verzekerd van goede zorg voor een scherpe prijs. En je regelt alles voor de hele familie eenvoudig online of in onze app. Alles voor elkaar noemen we dat. Kom langs in een van onze winkels of kies je zorgverzekering op unive.nl/zorg. Unive, daar plukt u de vruchten van. Zin in een kookavontuur? Profiteer nu van 15% IKEA Family Korting op alle keukenapparatuur. De actie loopt tot en met 3 december. Kom naar de winkel of koop het op ikea.nl. Verras je vriendin, zusje of moeder met een Hallmark verwenkaart. Nu bij deze cadeaukaart vanaf €25 €10 extra cadeautegoed gratis. Dat is wel extra moeilijk kiezen. Extra veel leesplezier, een extra lekker geurtje of een extra luxe diner. De Hallmark verwenkaart. De extra leuke cadeaukaart voor vrouwen. Te koop bij Primera, The Read Shop, Jumbo en Hallmark.nl. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. ...24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. Zo'n 300 actievoerders in gele hesjes veroorzaken veel overlast in het centrum van Brussel. Ze hebben containers op de weg gezet en zijn verkeerstunnels ingelopen. Zeker 6 tunnels zijn nu dicht en daardoor loopt het verkeer vast.
De betogers in Brussel maken bezwaar tegen hoge brandstofprijzen en de kosten van levensonderhoud. Ze volgen daarmee het voorbeeld van de gele hesjes in Frankrijk. Volgens Belgische media zijn tientallen actievoerders opgepakt. De politie zet het waterkanon in. De Amerikaanse hotelketen Marriott onderzoekt een groot datalek bij een dochterbedrijf. Onbekenden hebben mogelijk 4 jaar lang toegang gehad tot het reserveringssysteem van dochterbedrijf Starwood. Daaronder vallen de hotels Sheraton, Méridien en Westin. De database bevat informatie van zo'n 500 miljoen hotelgasten. Het gaat om een van de grootste datalekken uit de geschiedenis. Het is niet duidelijk of er ook gegevens van Nederlanders zijn gestolen. Het weer nog, hier en daar zon en stapelwolken. In de kustprovincies en op de Wadden valt soms een bui. Het is vanmiddag 11 graden. Morgen raakt het snel bewolkt en gaat het vanuit het westen regenen. Ook zondag is het vaak nat, maar wel zacht. 10 tot 14 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus terug met Noorderwind Live. Het tweede uur alweer van dit programma onderhoren met Sweet Mary Jane. Maar we doen nog volle meer met poëzie onderhoren. En ja, dat vertel ik straks. Asus, nee, de reclame, Noorderwind Live, 2 uur. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe gitaar, drumstel of zangmicrofoon. We support your stage. Bax Music. Sportende kinderen, daar horen echt geen rokende mensen bij. Je wilt natuurlijk niet dat we meeroken of het later zelf gaan doen. Er iets aan doen is simpel. Ga naar rookvrij.nl, selecteer sportclub en teken voor rookvrij. Rookvrij kinderspel, yeah! Met 1 klik op rookvrij.nl. Zoek je nog een muzikaal cadeau voor Sinterklaas? Kijk op baxmusic.nl/Sint. Hi, Guus hier. Op 12 december ben ik weer in de Ziggo Dome en dit keer voor een wel heel intiem concert. Exclusief voor 200 Ziggo-klanten. Midden in de zaal maken we muziek en kan je me alles vragen. Ik zie je daar. De Ziggo Music Session met Guus Meeuwis. Woensdag 12 december midden in de Ziggo Dome. Ga naar ziggo.nl/Guus en doe mee. Dat is het plezier van Ziggo. Er is een nieuw kit in het premium autosegment. Waar status regeert. Waar luxe nooit optioneel is. Waar rijcomfort zich kilometer na kilometer uitbetaalt. Een executive premium flagship model. Met 1 groot verschil. Bij Opel mag je het gewoon een dikke bak noemen. De Opel Insignia. Lease vanaf €459 per maand. Kijk hoe dik hij is op opel.nl. De Frieske Opel dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan van jou klaar. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplan van Friesland. Daar heb ik een bar aan, er zitten vaak mensen achter. En Jurt, ben dat weer de mensen van Special Care, die zit hier om de 5-6 weekend gezellig voor en achter de bar. Die neem ik altijd hele lekkere dingen mee. Wat is dit nou? Wat voor koekjes ben dit? Pepernoot. Koekjes. Koekjes. Ja. Ja. Rotwut, hè? Ja. Anneke, bent al helemaal in Sinterklaas sferen dus, meisje? Ja, zeker. Ja, nee, Sinterklaas belt dus elke keer dat hij het ontzettend druk heeft. En dan gaat natuurlijk wat mis bij de pieten, dus dan helpen wij natuurlijk. Ja, ja we kennen. Ja, ja. Ben je wat zenuwachtig al, denk je, of net? Nee, gaat helemaal goed, hè? Mooi, hè? Ja. Dus je is er prachtig goed. Ben je lang bezig geweest? Om die saal aan te klaaien? Nee, valt mee. Valt mee? Ja. En wat mooi, de gekleurde pizza. Je hebt het aankijken, hè? Ja, dat is hartstikke mooi, toch? Ja. Je hem nog op het paard, want je maakt er nog de daken op, maar je hem ook nog naar evenementen toe?
Weet ik niet. Oh, uiteindelijk wat regelen of is het lekker in bij Special Care? Nou, graag. Juster ben we naar basketbal geweest. En ja, eigenlijk ben we wel actief, maar van alles. Vorige week sneeuw bij intocht van Sinterklaas in Balk. Dus Pieter dansen we natuurlijk heel tot oefenen. En Pieter beweegspel en pepernoten bakken, van alles. Ja, super druk. Wie het leuk in Balk? Ja. Drok? Ja. Kijk ze pepernoot. Ja, meestal mag die uit delen. Hè? Nou, hartstikke mooi. Ik kom straks weer bij en waarom. In ieder geval leuk dat ze er weer binnen. We hebben eerste gasten dus in deze aflevering van Noorderwind Live. In het programma kennen alles. Eigenlijk ja. En dus kun je van Die Goyim, jong dus in de neus horen. Dick van Altena, die met verder voort met zijn country zou uitkomen bij jazz en poëzie. Ja. Mevrouw de Rapper, welkom. Dank u wel, bedankt. Ja. Vertel het verhaal even, want hierachter zit een dichter en een muzikant. En wij moeten het verhaal even verbinden met Theater Lewinsky in Snits. En dan kom ik bij jou uit, hè? Ja, inderdaad. Wat is de bedoeling? Zondagmiddag Jazz Meets Poetry. Dat gaan we doen. En gedichten en muziek, verhalen, dat is wat op het programma staat. Waardoor al je mij? Dat is Annemarie Lindeboom, Dorien Dijkhuis, Marit Jellema, Marten Visser. En die zullen al hier krijgen we nou in ieder geval een soort vaproeken van krijgen. Al hier vatdragen mij op de achtergrond of op vakgrond, maar in ieder geval met jazzmuziek. Ja, dat klopt. De dichter die speelt samen, die heeft een muziekinstrument uitgekozen. En samen met de muzikant hebben ze ook al wel contact gehad over het gedicht en welke muziek daarbij. En ja, dan is het zoeken naar de match en ze improviseren verder op het toneel. Ja, precies. Want deze mensen gaan al een keer met elkaar spelen. Ze hebben al een keer gespeeld, maar dat kan nou weer op een heel andere manier natuurlijk vorm krijgen. Alleen wat duidelijk is dat de match er heel erg in zit. Gaat dit al vaker in? Nee, dit is voor het eerst. Echt voor het eerst? Ja, dit is echt een heel bijzonder project. Spannend. Ja, heel spannend. Ja. Ben er dichters in Snits en omkritten? Ja, zeker wel. Ja. Dus dit wordt een heel mooi. Ja. Straks praten we er even over verder. Hoe let en waarom en et cetera. Introduceer de beide heren nemen hier achter u staan. Nou, hierachter staat Marten Visser. Die samen met mij het project heeft opgezet. En daarnaast staat Hielke van der Meulen. Die dus ondersteuning biedt bij het gedicht van Marten. Zijn we hier? Jazeker. Kom ik straks weer bij een bron. Marten, ja, want ik kreeg een mailtje van jou. En ik vind het heel leuk dat je hem dat opstarten. Ja. Doe je echt zoiets van hier is behoefte hoor? Ja, want we zouden het heel mooi vinden dat een dichter, die is altijd met zijn gedichten bezig, dat hij nou in samenspraak met een jazzmuzikant, want een dichter vertelt zijn gedicht en wat veelt die muzikant erbij? Ja. Wat roept het bij hem op? Wat voor beelden het en wat krijgt er in een holle qua muziek? En dat zou heel mooi wezen om daar een samensmelting van te krijgen en daar weer op voor te beduren. En het leuke is, als het nou doet, dit gedicht en het doet het jong weer, dan zal de muzikant waarschijnlijk een hele oren improvisatie aan op het stuk weer. Ja, dus had jou nog wat spelen? Is het improvisatie dus? Of hij moet al wat in de holle? Nou, het meeste dat gaat gewoon op het moment. Ja. Dus er zit van Asis, want je hebt aan een noemer, een stuk, een gedicht aan. Daar zit al een vleugje Noorderwind in dus. Ja, klopt. Dat vind ik dan wel leuk. Ja, zeker. Ja. Neem me de sfeer van You Wordt Mij. Oh, fantastisch. Ik wel spannend. Ja, dat mag wel kennen. Even, net uit de losse pols, wil ik het net nemen, maar toch. Ja, zeker. Het is even zoeken naar de melodie. En, en de toon. En de toon, zeker, ja. Hast je een gedicht van hem bijvoorbeeld nou al een paar keer lezen of niet? Ja. En dan maar het gevoel er een beetje in lezen, hè. Hoe heet het gedicht? Dansles. Het is een verwerkingsgedicht. Oeh. Ja. O jee. Komt een stukje therapeut. Een stukje therapeutisch gedicht. Ik ben er altijd voor. Zonder therapie, we zonder bewijzen, zo je zeggen wel. Wij komen naar het spreken over waar precies. Samen hebben we nog meer gedichten op de jazzmuziek. Maar dit is dus de eerste. Marten Visser. Dansles. Volgens mijn oude lui hoort het bij de opvoeding. En mijn maten vonden het gewoon leuk. Maar ik zelf had elke dinsdagavond het dreigende tandartsgevoel. Engelse wals, quickstep, foxtrot, stijlswing en nog veel meer van het moois.
maar ik had altijd lood in een schoen. Dame kiest heer. En met mijn talent op de dansvloer was ik eens bij gymnastiek op school. Ik was altijd een overblieverke. Een klein meisje met rood haar had vaak compassie. Ze rookte ook sterk naar zwet. Maar ik rookte een BP motorolie. We waren crack duo 4711. En zoals altijd schitterden wij bij de laatste wals. Maar die was in bar de witte kat. De glazen te klein en het woord te groot. Maar Travolta, die zat veilig op een kruk. Geweldig. Jazz meets poetry. Komende snijden dus in snits. Het hoe let en waarom, dat komt al in een moment. Ik krijg straks nog 2 gedichten. Ja, en als je dan de eerste oorloeren zou bij elkaar helemaal, dan kom je bij Die Goyim, dan kom je ook bij Melvin van Eldik uit. En dat is weer een dichter en muzikant. En die zal aan zijn optreden hier. Mijn hele bijzondere Janne in het vooruitjoch. Want daar zullen we wat over vertellen. Wat ik ook heel bijzonder vond, dat ik een filmpje kreeg van Lenny Koer. Die wil graag een nieuw album meidje. Daar had ze wat stiepen voor nodig. En toen bellen ze. En dan zei ik, meidje, hebben een filmpje van Noorderwien. En toen die ze dat in het Friesk. Lenny Koer, mij haar oproep. Lieve Friese, ik wil je heel graag vertellen over mijn nieuwe album. Heb je me even tijd? We zijn een crowdfunding gestart en die is nog 1,5 week loopt die nog. En dat is een crowdfunding voor mijn nieuwe album. Het lied gaat door. Aangezien ik heel graag en heel vaak in Friesland optreed, getuigen deze pantoffels die ik hier aan heb en die ik een keer bij wijze van bloemen heb gekregen. Dacht ik, nou, misschien vind je het wel leuk om dat te weten, sowieso. En nog leuker zou het zijn als je ook meedoet. Hieronder staan opties. Bijvoorbeeld, je kan cd's bestellen, je kunt een concert bestellen. Een heleboel leuke dingen. Kijk er even naar hieronder. En nou, in ieder geval zien we je binnenkort weer in Friesland. Maar dan doe ik deze pantoffels niet aan, hè? Friesland Bobbe! Lenny Koer, helemaal op het Friesk mee. Nou ja, Frieske pantoffels. Nou, we zullen ons een paar mooie Frieske klompen van HGP uit Noord-Burgum. Je weet welk merk het dat is. Goed, zij zei, er zit wat onder uit het beeld bij hier. Nou, ja, die link, maar je zelf even op internet zie je even Lenny Koer, de site of Facebook. En dan kun je haar stipje. Melvin van Eldik, leuk dat je best. Welkom, jongen. Nou, ik vind het hartstikke leuk dat ik er weer ben. Ja. En nou alleen. Ja, want ik heb die graag te gast. Nou, ik zei al, de eerste oorloer van Noorderwien. Daar had je wel je links mee, want je bent dichter, je bent muzikant. Die Goyim, had ik dan wel peken mee optreden? Voor die Goyim heb ik zelfs een liedje geschreven, een roosje. Ja. We waren ook in Noorderwien. Prachtig was dat. Ja, en weer leuk om te draaien trouwens, de radio. En straks in het lijst hebben we Erwin Java, om het helemaal even rond te maken. Die kist ik weer, hè? Daar heb ik ook bij gespeeld, ja, jaren geleden. In welke periode weer dat? Dat was nadat hij bij Herman Brood had gespeeld. En dan probeerde hij een bluesrockband op te starten in Eindhoven. Daar heb ik een tijdje bij gespeeld, ja. Hoe kwam het bij hem te lonen dan? In de Grunninger Zien, hè? Dat, we hadden dan de Frieske Bries en de Grunninger, hoe heette dat ook alweer? De Frieske... Grunninger, nou... Ja. Ik ga het even opzieken, want dat luidt een puntje van mijn tong, maar daar hier is ook een naam voor. Zo had ik hem ontmoet, ja. Ja. Grappig, man. Goed, 2018, Snijder Mickey, 2 december. Dan is het een bijzondere Mickey eraan. Dan heb ik een solovoorstelling met een programma met verhalen, reisverhalen. Niet zozeer vakantie, maar meer spirituele verhalen over onder andere, dat is wel heel apart, wil ik toch even vertellen. Ik ben dan op zoek naar de tukkel, dat is een vogel. En die heb ik zelf bedacht. Maar ik ben echt 10 jaar lang ben ik achter die tukkel aan geweest. Maar die tukkel die zou dan een gouden ei gelegd hebben. En als je die vindt in grotten in Zuid-Amerika ben ik geweest en noem maar op. Terwijl ik dus weet dat het niet bestaat, ben ik er toch heen gegaan. Maar het gaat om wat je onderweg
tegenkomt aan wijsheid. Het is eigenlijk met een mooi woord een kweeste. Dat is een zoektocht naar een bepaalde opdracht die je eigenlijk nooit vindt. Maar het gaat om het proces. Maar is dat nodig om een soort punt op de horizon te zetten van nou ja, ook hem vriend, maakt hij hin? Ja, natuurlijk. Altijd. Ja, zeker weten. Want maar helemaal doelloos reizen je dus net? Nee. Vakantie doe ik ook wel. Als ik bijvoorbeeld terugkom van een reis, dan moet ik vaak nog even drie dagen op vakantie. Dus dat is even het verschil. Nee, maar ik wil het alleen even uitleggen met... Hier in Nederland heb je weinig sterren aan de hemel. Dat zie je, ja, die zijn er wel, maar die zie je niet. Maar ga je bijvoorbeeld naar natuurgebieden in Zuid-Amerika of Nepal, ben ik geweest. Nou, miljoenen sterren. En er komen allemaal vragen op. En die wil je dan beantwoorden hebben. Ja, dat is het. En daar vertel ik over. En in het tweede gedeelte vertel ik over mijn muzikale roots. Dat gaat via de gitaar van mijn vader. Die oude gitaar, daar heb ik mijn allereerste akkoordjes op geleerd. En daardoor ook mijn allereerste optreden gehad. Toen was ik 10 jaar in Skaaf. Skaaf met blief. Serieus? Ja. En het blieft, hè, Skaaf. Als je op dat grote podium staat? Doet dit? Op het grote podium als een jong. Dan van een jonkje wat zien dan heeg dingen. Ja, en ja, absoluut. Dus ja, en daar vertel ik over. Wat een prachtig verhaal wordt dat, jong. En zo is het van het een naar het ander, hè, van country en blues. En dat vertel ik allemaal over. En nog even één ding over de Indo rock. Mijn Indische roots en Nederlandse roots, dat komt dan in mijn hart samen. En die Indo rock, dat wil ik nog even vertellen. Want de Crazy Rockers, die ken je met Woody en zo. Die ken je wel, de Tielman Brothers. Maar in Indië, in die tijd, hadden ze nog veel inspiratie van de radio, van Amerikaanse zenders. Dus die hadden toen in die tijd dat hier nog Helma en Selma een hit hadden met een Bos Tulpen. En Eddie Christiane met Greetje uit de Polder. Dus wij ronden een beetje achter. Hadden ze daar al Elvis en Dwayne Eddy en Bebabbeloebab. En zo kwam het ook hier naar Nederland toe. En via mijn vader had ik dan de country western, was ik mee begonnen, Jim Reeves. En toen de blues van Eric Clapton. Nou ja, en zo. Nou, daar vertel ik over. Dat is een hele persoonlijke Mickey dus. Absoluut. Je komt ook wel wat van mij te weten. Ja. Wat ik altijd verborgen had. Maar dan moet het wel, hè? Ja, een soort biografie die ster uitrollen. Absoluut. En, het wissel ik af met een paar liedjes en een gedicht. De studio is voor Melvin van Eldik. Straks waar en wanneer? Maar eerst hem. Na een dag van kleur en schoonheid, rijk aan zon en tropisch heet, smelten donkere wolken samen tot een ondoordringbaar kleed. Nacht over Java, land van smaragd, licht als in duisternis verscholen. Nacht over Java, ondanks de pracht, trilt in de lucht iets van een bange klacht. Vreemde geluiden, zachte muziek, scheppen samen een sfeer van mystiek. Nacht over Java, het doet angstig aan, nu al dat schoons in duisternis verloren schijnt gegaan. Maar wat de nacht ook brengen zal, er komt een nieuwe dag. Mijn Indische roots en Nederlandse roots komen in mijn hart samen in volkomenheid. Volkomene. Ik ben volkomene van twee culturen. Moeiteloos verenigd, onbegrensd mijn. Vervlochten tot mijn laatste uren. Ik ben het kind dat ik moest zijn. Snipperzaadje, door wind gedreven, uit de gordel van smaragd. Naar polderweiden waar ik begon te leven.
waar de laatste horizon op mij wacht. Dank u wel. Van Eldik, heer van Eldik, prachtig. Ja, heel even zin. We maken nog geen praten, Melvin, want best nog net van mij. Nee, mooie titel had er gewoon, jongen. Snijden Mickey. 3 uur trouwens, in Theater de Bres, is ik er maar even bij. Indische Lente en Havana Blues. Ja, Indische Lente. Lente is altijd het punt van een nieuwe periode. In die tijd dat Nederlands-Indië Indonesië werd, onafhankelijk, moesten alle Nederlanders en de Indische Nederlanders, zoals ik, Nederlanders met de kleurtje, moesten verhuizen naar Nederland. En een nieuwe periode in hun leven kwam. Een nieuwe lente. En het eerste gedeelte gaat over een roadtrip op Cuba. Lekker skeuren in grote Amerikaanse bakken, liften. In Cuba, als je daar lift, moeten de chauffeurs je oppakken, op meenemen. Want dat is verplicht. Dus je staat zo met de 3 minuten en hup, krijg je de lift. Dat is wat organiseerd, die 2-3 uur, is het blauwe beekje. Nee, maar er gebeuren allemaal rare, bizarre avonturen. Ja. Nou, vertel ik over. Hey, die hele vaststelling, had je dat bij elkaar skreun of juist net? Had je daar een soort script voor of net? Dat heb ik bij elkaar geschreven. Maar door de jaren heen allemaal gedichtjes, liedjes en zo. Maar de laatste verse teksten zijn vers van 2 weken oud of zoiets. Ja, maar toen dus nog een gedicht en de muziek, dat is ik word in leven eigenlijk, hè? Muziek en gedichten. Nou ja, dat vertel ik even in het kort. In de jaren 80 zat ik bij Mark Foggo in de Secret Meeting en dan kon ik alleen van de muziek leven wat ik zelf speelde. En ook van de jazz en de blues. Maar tegenwoordig is dat niet meer zo. Dus ik speel met French Connection, hier ook bekend. Ja. Ook op bruiloft en partijen. En daarvoor speel ik ook wel nummers van André Hazes eventueel. Dat maakt niet uit, maar muziek dat zit in mijn hart, dus prima. En een programma gedichten bezig, willen we daar maar afsluiten met mijn poetry van alles. Want die man uit Snits zullen van, ik nog wat het in hoorde, maar dat hele poëziegevoel, ja, dat zit ik al heel lang bij die. Hè? Ja, absoluut. Maar het gaat mij niet alleen maar om het schrijven van gedichten, maar ook om de performance. Ja. Want ik ken heel veel dichters die prachtige gedichten schrijven. En ik organiseer ook poëzieavond. En dan komen ze en dan zitten alleen maar op een blaadje af te lezen, weet je wel, met de kop naar beneden. En maar iets meer komen. Precies, daar hoort de performance bij. Hoe vroeg is deze crossover dan, met jazz erbij? Ja, geweldig, ja, zeker. Maar ik ken deze mensen ook. Dit zijn de toppers van Snits. Ja. Maar volgens mij zie Henk van der Veer zie ik er niet bij. Nee, dat is... Die komt nog. Ja, dat is allemaal Snits. Hè? Die wil dat ze Go It Live aan weg. Ja. En Snits is en Ljouters. Nou, het zit net z'n 4 van elkaar al hier. Ja, alleen Oek en Ok, hè? Ja, ik en Oek. Oek en Ok. Goed, jongen. 3 uur Theater de Bres, hè? 3 uur stipt. Ja. Ja, best dus een man van... Altijd, dat weten ze bij de Bres ook als ik daar evenementen organiseert. Je hebt ook wel eens van die lui die organiseren wat. En dan begint het bijvoorbeeld 3 uur, zeg maar. En dan is het nog leeg. De zaal is leeg. Ja, nou, misschien komen er wat mensen. Hè? Nee. 3 uur is 3 uur. En dan weten ze het ook, weet je wel. Dan zijn ze er om 3 uur. Net stinnen, maar geen. Melvin en zijn verhaal, muzikaal, poëtisch, zijn reisverhaal, alles tieren. Dus snijden Mickey van 3 uur. Stipt. Net een seconde later. Dankjewel, ik. Melvin van Eldik. Even beginnen op het Nijs. Wafeltje in het Nevensdij, dit hier een volslijn optuurde kriesbeam. Dus mijn bal, jochjes, slingers en een piek. Die boervrouw die het verdijt gas mee in de doesto die voetbrutsen hiest. Die goeie vreun die hij geholpen had bij het bouwen van de Nijs scoren. Of die man, omdat ze daar altijd Mighty Team naar de volleybalwedstrijden brengt. Jouw een complete kriesbeam cadeau. Nijwieken bij Omroep Friesland. Stuur dus nou die nominatie en verhaal op omroepfriesland.nl/kriesbeam. Op Marktplaats vind je alles om je huis gezellig te maken. Handig als je toe bent aan verandering. Zoals Gerda. Die zag dat haar eettafel opeens een bijzettafel leek nu haar dochters alle 3 een vriendje hebben. Gelukkig vond ze nog voor het diner een nieuwe op Marktplaats. Die hebben ze samen opgehaald. Dus hoe je het ook gezellig wilt maken, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Keukenkopers, opgelet! Het offertealarm gaat af bij Keukenconcurrent. Dus heeft u een offerte van een ander? Kom langs en daag ons uit. Want wij hebben gegarandeerd de laagste prijs. En deze week hele keukens, half geld. Plus kans op een Volkswagen Up. Race snel naar Keukenconcurrent voor gegarandeerd de laagste prijs van Nederland.
Aart van Snoeren is een positieve elektricien, maar ook een verlichte boekhouder en chauffeur. De vonk sloeg direct over tussen hem en zijn nieuwe Citroën Jumpy. Met schuifdeuren op voetbediening. Een goede bedrijfswagen is als een goede professional. Die kan ook alles. Tijdens de business days bij Citroën profiteer je nu van 5 jaar financial lease met 0% rente. En zakelijk voordeel tot €7500. Of ontdek de nieuwe Citroën Berlingo Van op citroën.nl. Citroën. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azus is een optreden van Sweet Mary Jane. Fantastische band hier. En begin ik nog poëzie dwaan. Uit snitswaai in het snitses en ik nog muziek erbij. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Tiete Seijers. De eigenaar van het schip Amicitia is vrijsprutsen van Dietrich Schuld. De man uit Stiens waard verantwoordelijk houden voor de deer van 3 Duitse passagiers die het op zijn schip zielden, doet er de meest van Albruts. Die kwam op de 3 slachtoffers terjochten. Nevens de rechtbank in net goed genoeg bewijst worden dat het ongeluk de schuld van de schipper West had. Dat hield Bigeliks voor het verwijt dat de man net goed genoeg tasjoen had op reparaties aan zijn schip. Zo het passarechter Wiebe Klaus. De rechtbank zei ik van ja, dat valt hem te verwieten. Alleen in de rechtbank zei ik van eerder nou tussen dat onvoldoende taszicht en het incident een oorzakelijk verband. Nou, heuswaarschijnlijk inderdaad net. En dan kom je net aan de mate van schuld daar die je nodig hebt om je te veroordelen voor Dietrich Schuld. De skipper van de Amicitia wie een werkstraf van 200 uur aan eerste en 3 maanden cel onder betingst. Politie in Ljouwand hebben juist een bandje van 2 jaar vonden dat alleen nog thuis wie. De politie een tip kregen van mensen die daar zwaar gaan maken hoe de put. Doet de politie bij het huis kwam, water net iepen doet ze 3 keer wie en vonden ze het bandje, dat wie flink oestuur. De mem kwam een uren later thuis. De politie had regelen dat het gezin ternij begelaat werd. Het Fries Museum in Ljouwert wil uitbreiden. Er moet boppen op het gebouw een nieuwe afdeling komen en de toegankelijkheid wordt ook verbeteren, is de bedoeling. Het is een van de voorstellen in een dik rapport door het vervolg op het culturele haatstad hier. De uitbreiding van het Fries Museum is nedig, zei directeur Chris Callens. De grote tentoonstellingen van de laatste tijd werden geregeld uitverkocht. Maar dat had het museum een grote collectie die het nou net helemaal tentoonstelling in. Misschien accepteren we wel dat dit het is, dat 1800 bezoekers per dag voor het Fries Museum het maximum is voor ons regionale museum en dat de huidige presentaties het maximum zijn wat we kunnen doen. Maar we gaan ook onderzoeken of er andere mogelijkheden zijn. De brandwacht had in Snits geen vreemde stof gevonden in een huis aan de Steenklip daar. 3 mensen melden juster dat ze net goed waren. Ze tochten nog een onbekende, mogelijk wel gevaarlijke stof. De mensen zijn in speciale pakken naar het ziekenhuis in Ljouwert gebracht. Om de ziekte terug de helpdiensten had het ritsel net oplost, zei het politiewoordvoerder Anne van der Meer. Het is een eenheid van de politie uit het midden van het land naar Snitshellen. En die mensen zijn ook in speciale pakken. Door de hele wending best om te zien van ik heb de stof achterheen. Ik heb gezien waar het om gaat. Maar ja, dat onderzoek gaat helaas niks opleveren. Dus wij weten net wat nou de correcte of exacte aanleiding voor dit onderzoek is. Dan het waar, het is droog. De zin erbij, er zit een matige, vrij krachtige zuidwestenwind en het is 4 of 6 graden. Morgen is het eerst droog, letter op het dag krijgen we ruimwetter. Het wordt morgen 8 of 9 graden, snijn geregeld ruimwetter en dan is het 10 graden. Spannende wedstrijd hier. Het BPM-team gaat in de aanval, maar Nissan speelt het tactisch slim. Hey, verrassing. Nissan hield 2 topspelers in reserve en stuurt ze in extra tijd het veld op. Kijk, met een mooi 1-2'tje omzeilen ze de BPM die tevergeefs de hoogte ingaat. En daarmee scoren ze! Ja! Nu in de Nissan BPM-verlenging een Qashqai of Micra met lage BPM en hoge voorraadkortingen. Tot wel €3000. Scoor snel bij uw Nissan-dealer. Nissan Innovation that excites. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana-winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu met de unieke 365 dagen Morgana slaapgarantie. Morgana, goed en gezond slapen. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Dagje wellness met 50% korting. En je kunt ook nog kiezen welk arrangement je wilt. Even lekker een dagje ontspannen. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Verras je vriendin, zusje of moeder met een Hallmark verwenkaart. Nu bij deze cadeaukaart vanaf €25 €10 extra cadeautegoed gratis. Dat is wel extra moeilijk kiezen. Extra veel leesplezier, een extra lekker geurtje of een extra luxe diner. De Hallmark verwenkaart. De extra leuke cadeaukaart voor vrouwen. Te koop bij Primera, The Read Shop, Jumbo en Hallmark.nl. Ook voor een voordelig dagje wellness of beauty arrangement ga je naar socialdeal.nl.
Moet je horen. Aangenaam Klassiek is weer verkrijgbaar. Slechts €9,99. Inclusief een geschenk-cd plus een cadeaukaart ter waarde van €5. Shop nu in de winkels of op aangenaamklassiek.nl. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. We gaan lekker terug met het muzikale feestje Noorderwind Live. Dus met de volgende band. We gaan alles even omstutsen. Er is even soundcheckt. En dan met drie heren en hier mijn pet. De tweede had een hoed op en de derde zit lekker achter de drums. Ik had namelijk hoor Fred, Ton en Lars. Ik ben met z'n trein van Sweet Mary Jane. En ja, in de biografie staat bijna meer dan 100 jaar muziekervaring. Maar zo is het eigenlijk ook, denk ik. Hè? Dat is ook echt zo, ja. Ja. Hoe lang jij? 52. 52? Ja, zeker. Weet jij je eerste optreden nog? Dat weet ik nog. Serieus? Ja, echt. Toen was ik 15. Ja. En in die tijd mocht je pas naar binnen als je 16 was. Ja. Heb je gesmokkeld? We hadden 's middags de soundcheck gedaan, dus dat was allemaal oké. Maar het was dicht bij ons huis. Dus ik was nog even naar huis gegaan en toen kwam ik zeg maar een uurtje voor het optreden aan en toen mocht ik niet naar binnen. Ik was nog geen 16. Hoe heb je dat opgelost? Nou, ik heb gevraagd de andere bandleden even om te getuigen dat ik terecht bij hoor. Ja, anders huilend naar huis. Dat kan ik me daardoor nog goed herinneren. Ja. Ook met gitaar toen? Ja. Elektrische gitaar? Ja, precies hetzelfde. Gelijk een beetje blues spelen? Ja, zeg maar één nummer wat ik nog steeds kan herinneren, omdat dat is de ervaring van je leven. Daar hebben we Spoonful gespeeld van The Cream. En dan krijg je voor het eerst van je leven voor het publiek de kans om te improviseren. Ja, als dat dan goed gaat, dan kan je er niet meer mee stoppen. Is het nog steeds leuk om anno 2018 in een auto naar Leeuwarden te rijden? 's Middags hier, vanavond zit je in een Ierse pub. Doe je akoestisch volgens mij. Dat is nog steeds te gek dat je vrijdagochtend uit bed komt en yes, dit wordt een leuke dag. Ik kan er niet mee stoppen. Serieus? Ja, ik kan het niet laten. Nee. Tot ergernis van iedereen die dan denkt van hij zou wel eens thuis mogen zijn. Maar ik kan het niet stoppen. Nee, blijf erger. Dan hebben wij mooie muziekgasten. Hij 52, hoe lang jij? Ik mag 45. Oh, je bent een beginner. Ik kom uit kijken. Beetje hetzelfde idee begonnen ooit, klein, tussen de, echt bijna letterlijk tussen de schuifdeur. Eerste optreden helemaal stijf van de zenuwen, weet je. Ook met bas? Ook met bas. Ik heb nooit iets anders. Ik ken geen eens gitaar spelen. Nee. Fantastisch. Altijd bluesbandjes? 9 van de 10 wel, ja. 9 van de 10 wel. En dan ook wel wat het wat ruigere werk, weet je. Maar ja, goed. De oren die ging ook een rolletje meespelen. Dus wat dat er gaat. Zo is het leven, hè? Goed. 52, 45. Ja, dan zit ik ja, 97. Hoe lang mag ik jou... Het is mijn eerste optreden. Ja. Nee, shit, we halen de 100 niet, jongens. Oh jee. Nee, ik denk 13 ongeveer. Oké, nou we halen de 100. Dan klopt het dus wat daar... Ja. En hoe kwam je bij deze heren terecht? Mocht je ook ergens niet in? Nee, dat was niet zo lang geleden. Het was de vorige drummer, via de vorige drummer die hun weer kende. Yeah. Die heeft nu een vriendin in Ierland en die had mij gevraagd of ik... Hij woont nu ook in Ierland. Dus toen ben ik in gaan vallen, ja. Ja, vrouw en drugs, dodelijk voor elke muziekcarrière. Hè? Ja. Ga lekker zitten, jongens. Mooi. Sweet Mary Jane, jullie zijn tot 4 uur te gast. Daarna gaan jullie volgens mij heel rustig naar de Ierse pub om daar vanavond op te treden. Ik kom jullie zo, ik vind het geweldig dat ze hier binnen. Fred van Willigen, Ton Boekelman, Lars van der Weijden. Want dat weer in de achternaam nog. Sweet Mary Jane met welk nummer als eerste? Not a Perfect Day. Live in Noorderwind.
You'll open up your eyes and see the water running down from the ceiling in your hotel room in Nowhere Town. You think it's not a perfect day. You run down the stairs and slam the door. You hear your keys fall on the kitchen floor. It's not a perfect day. Your girlfriend run away with another man, and all you can think of is goddamn. For sure there have been better days, but things may go that way. Tomorrow will be a better day. Bad luck will come and go, as they say. Things may go this route, but you will find another love. And then you know that's a perfect day. Things may go this way. Tomorrow will be a better day. Bad luck will come and go, as they say. Things may go this route, but you will find another love. And then you will see that's a perfect day. You open up your eyes and see the water running down your hotel room in a Nowhere Town. It's not a perfect day. You're running down the stairs and slam the door. Then you hear your keys fall on the kitchen floor. For sure, it's not a perfect day. Your girlfriend run away with another man, and all you can think of is goddamn. For sure there have been better days, but things may go this way. Tomorrow will be a better day. Bad luck will come and go, as they say, yeah. Things may go this route, but you'll find another love. But then you know that will be a perfect day. Things will go this way. Tomorrow will be a better day. Bad luck will come and go, as they say.
perfect day. Dankjewel. Ah, heerlijk. Even een lekkere blues. Summer op Vreten Mickey in deze Alling van Noorden Live. Of tijdens de herhaling, ken ik zomaar. We zijn op alle mogelijke manieren te volgen in radio, televisie, internet, televisie. Ik snijdt hem morgen. Dus dan ken je lekker de blues, mijn meidje. Straks meer Sweet Mary Jane. Waar komt die naam eigenlijk vandaan? Wil je het echt weten? Ja? Dat is een wiet. Oké. Een wiet, zeg maar uit de 60e jaren. Dan, zeg maar, wordt dat nog steeds verkocht? Dat wordt nog steeds verkocht. Ja, ja. Dus als je in Amsterdam zegt, weet je Sweet Mary Jane, dan weet gelijk iedereen wat je bedoelt. Ja, daar maar even kijken. Ja, zo werkt dat, ja. Mooi man. Lekker, straks verder. Maar Sweet Mary Jane, we hebben de oorsprong daar voor ten dadelijkste van. We geven jazz, meets, poetry en oorsom. Is dat een heel georganiseerd, Martin, of valt het daar? Het is een heel georganiseerd. Wat, alles met de poorten zetten worden? Alles met de poorten zetten worden. De best al een maand van tevoren best wel bezig. Maar het dicht is wie zo'n het wollen, wie zo'n het geschikt voor wezen. Ja, maar de agendas lutsen worden? Met de agendas lutsen worden. Er moeten muzikanten bij komen. En er moest een match zijn qua dichter en muzikant. Want men moet elkaar wel lezen. Ja. En de muzikant die moet wat zich bij de gedichten voor kunnen stellen. En dan, op een bepaald moment komen ze bij elkaar en dan komen alle touwtjes tezamen. En die komen nou zondag in Lewinsky. Ja. Dan is de grote explosie, zeg maar, van jazz meets poetry. Nou, ik ben blij dat je hem alvast de fabrieken hier in aanwollen. Welk gedicht je hem nou doen? Een Fries gedicht, Kootvuur. En het is een gedicht dat gaat over verlies, over rouw. Daar kan je bij alles wat bij voorstellen. En ieder, het is hier leven wel iets wat er mij maakt en direct een gedichtje uitschrijven. Live in Noordwijn. Kootvuur. Rekend naar de sterren, viel ik mijn oemacht. Ik jij die stem, maar ik kan die net weer ombrengen. Vluchtend voor mijn gevoel ontmoet je ik de pine. Het is zielenbron die alleen nog blust werken troch het onmogelijke. Nou, dat is toch voortbest. Is het vuur uit. Wat oerbloed is een skinsel van kootvuur. Elke nie jouwt rie. Wie ziet, het is koogje op wetter. Het docht gewoon verdomd zeer. Lewinsky, we gaan even wisselen. Er komt een oren muzikant en een oren
dichteres. Maar is het een dichteres eigenlijk? Wat is de officiële titel? Dichter is goed. Ja, hè? Ja. Okay. Ik ga lekker staan, hè? Want dan mevrouw de Rapper. Vind ik zo leuk. Ja. Mooie, prachtige achternaam, maar nog even hier. Vertel, wat Martin zei het al even, het is een hele ziektocht natuurlijk, maar ik een keuze die je maakt van welke dichters hel je weer in. Hè? Precies. Dus we hebben heel veel afwisseling. Marit Jellema is een van onze jongste dichters. We hebben de verschillende leeftijden. En dus ook qua spoken word, maar ook wat de romantische gedichten. Dus heel divers. Ja. Nou, Van Elde, ik zei het al even, van gewoon, maar iets meer gebeuren dan van een briefje een gedicht vallen. Is dat toch een beetje de moderne manier om poëzie... Ja, ook. Ja, het is de afwisseling. Ja. Dat maakt het heel sterk. En je ziet natuurlijk een nieuwe generatie ook opstaan. Het is prachtig mooi. En dat met gedichten en die muziek, om dat zo samen te brengen, is echt fantastisch. Mooie dynamiek, hè? Goed. Ik ga even naar Marita, maar dan kan de trompetist al zijn plakje even vinden. Want hoe lang dichtste ze toe al? Eigenlijk mijn hele leven al. Ja. Sinds ik, mijn hele leven, maar sinds ik kan schrijven. Ja. Ik begon met korte verhaaltjes en ik denk van mijn 8e heb ik mijn eerste gedicht geschreven. En dat ging over de zee. Okay. Ja. En Just Sociaal was een dichter of was een spoken word artiest? Of is eigenlijk dat van die gevoel hetzelfde? Nou, nee, dat is niet hetzelfde. Maar ik ben inderdaad wel begonnen met dichten. Maar ik leg me nu meer toe op het spoken word. Omdat je dan echt meer met je performance kan doen. En het is, ik vind dat wel wat toffer. Maar, Nederlands, Snitsers, Engels, wat dorst? Nederlands. Ja. Dat lijkt je toch het best? Ja. Hoe heet het gedicht als dorst? Vandaag de eerste gaat over Leeuwarden. Ja. Speciaal voor hier. Die ga ik zondag niet doen. Maar ik ben bij Omroep Friesland. Ja, best hier in Ljouwert. En ik ben de sneaker in Leeuwarden. Dus ik ga een gedicht over Leeuwarden doen. Ja. En waar is dit naast? Dat is Hans. Dag Hans. En Hast het gedicht neem ik ook al aan? Ja. Niet alleen dat. Ik heb geprobeerd om na te denken zelfs. Ja. Waar moet ik wat gaan doen? Ja. Precies, ja. Een kwestie van timing dus. Timing en feeling. Ja. Dat is belangrijk in dit geval. De studio is voor hem. Er is geen stad ter wereld die ik kan benoemen als mijn thuis. De sleutel lijkt onvindbaar, zwervend over de aarde, overal een huis. Maar soms, als ik terugkeer naar de stad waar het ooit begon, verschijnt om mijn mond een glimlach. Begroet ik oude vrienden, heten de grachten mij weer welkom. Dan loop ik heel tevreden langs de Oldenhoven. Fuck Pisa, deze valt pas bijna om. En door de Prinsentuin waar iedereen samen lijkt te komen. Zonder zorgen, slechts de zon. De stad ademt creativiteit. Ik kan het bijna ruiken. Verf en woorden in de lucht. En als ik langs huizen ben gelopen, waar verloren liefdes zijn gaan slapen, dan eindig ik mijn avond in een liefdevolle bunker, diep onder de grond. Waar vrienden zich suf roken, grote plannen maken, waar vaak niets van terecht komt. De plek waar ik kan zijn. Alles eindigt altijd in de stad, waar het voor mij allemaal begon. Misschien geen thuis, maar altijd een plek om terug te keren. De stad die mij heeft omarmd, kans heeft gegeven, mensen hun vriendschap schonken. Het is de stad waar het voor mij allemaal begon. Mooi, jong talent. Marit Meij, trompetist. Ze doet nog een gedicht. Ja. Deze kwam wel oud en die horen, die komt wel... Snijdt een beetje nog naar voren? Ja, dat gedicht heet Vandaag. En die heb ik ooit voor mijn oma geschreven, die toen overleed. En dus dat is wel een heel persoonlijke. Maar die vind ik heel mooi om die samen met de trompet te doen. Dat geeft een extra lading. Dus die wilde ik graag doen. Kun je me voorstellen. Asus, even toch hoe die dichterschap en die spoken word was. Nou, een prachtig mooie bundel in de hoor. Bist u vaak publiceert? Publiceert u regelmatig in eigen bundels of bijvoorbeeld in literaire tijdschriften? Ja, dat ook. Maar deze bundel die is al iets ouder. Deze is van maart 2016. En momenteel ben ik met een boek bezig. Okay. En dat ziet er goed uit. Spannend. Ja, een roman. Dat is heel anders, maar ik ben benieuwd. Ja. Nou, die kleren kost maar weg. Nou, die gedicht. Hier live in Noorderwien. Vandaag droom ik over momenten die er nooit zijn geweest. Er hadden kunnen zijn als jij, dicht bij mij. Vandaag denk ik aan jou, hoe je was en wie je bent geweest. Vandaag rouw ik om jou met een glimlach, omdat ik je heb gekend. Je hebt mogen kennen,
Je horen praten over vroeger, nu en later. Vandaag schrijf ik naar jou, zoals je ook eens naar mij schreef. Vandaag wilde ik bijna opgeven, de leegte opvullen die om mij kleeft. Maar jij zei ooit, nu doorgaan hè. Vandaar dat ik vandaag even zoekend naar de hemel keek. Vandaag droomde ik, jij nog bij mij, ons. Vandaag zocht ik troost in alles, tot ik bedacht dat ontroostbaar ook mag. Voor een dag. Vandaag lachte ik om de uitspraken en de dingen die jij deed. Vandaag bad ik dat je in rust je spullen kon pakken, in vrede kon gaan en in liefde aangekomen bent. Vandaag hoop ik dat je af en toe nog even langskomt, in mijn dromen verschijnt of zomaar in de ster of in de vorm van een vlinder. En vandaag bedank ik voor al die jaren, jij bij mij. En vandaag in heel mijn leven, diep in mijn hart, jij. Wauw. Mooi. Poëzie, spoken words hier in Noorderwien live. En Snijd een beetje in Lewinsky Kim het helemaal, mijn meidje. Dankjewel. Graag gedaan. En succes met die boek. Had je daar een planning voor? Of? Ja, ik ben nu ongeveer op de helft van het boek. Oké. En we gaan het binnenkort naar jou opsturen. Kijken hoe het ontvangen wordt. Spannend. Komt goed. Ik ben er zeker van. Succes alvast. Nee, hartstikke mooi. Ik ga nog even naar de muzikant, de trompetist. Het is wel pittig, denk ik, of net? Ja, vooral als je er de kurk in stopt. Hè? Dan wordt het lastiger allemaal. Ja. Tweede per kop. Ja. Maar het is heel leuk om te doen. Want je moet echt op het scherp zijn. Hè? Je moet er echt heel goed bij. Ja, alles maar hier. Ja, we hadden stiekem afgesproken. Je kijkt wel even naar me, maar dat deed ze dus niet. Ja. Zo werkt dat. Ja, camera's op die Noord. Zo is dat. Amieke de Rapper, kom er nog even bij snel. Want Snijd een beetje dus, we moeten even vertellen. Hoe laat? Het begint om 3:00 en de inloop is vanaf 2:30. Theater Lewinsky in Sneed. Waterhoenstraat in Sneek. En voor mensen die bang zijn dat ze de seizoen ver zitten, dat is net zo. Hoe lang duurt het ongeveer? We houden wel van wat tempo. 2 uurtjes, inclusief pauze. Nou, dat moet helemaal goed komen. En dit moet de eerste keer van velen worden? Of show je me eerst wel even? Nou ja, we doen altijd weer verschillende voorstellingen, zeg maar. Ja. Dus het kan ook weer heel wat anders wezen daarna. Succes. Ja. Dank u wel. Bedankt voor je komst daar in Snits. Lewinsky dus. Er is van alles te kiezen voor de komende dagen. Straks, Nijtraaien onder andere Lucky Fons de derde hier in de studio. Ik ga hem altijd graag te gast. Wat een geweldig zanger, maar echt mooie vestgeschreeuwen trouwens. Erwin Jawa in verband met het Bluesfestival in de Harmonie. Komt hier nog deel. Sweet Mary Jane zal nog spelen. En de dames en heren van achter de bar, maar ik ook zeggen. De kleuren, pieten en oren, die zullen eigenlijk nog een donsje doen hier. Maar dat komt straks Nijtraaien in ieder geval. We beginnen eerst naar het Nijs. Vrienden hier wie dit de noemen joggetje. En dit wie de noemen vufje. Maar hoe met de lijst van 2018 eruit zien? De 100 grootste Frieske hits. In de goede volgorde. En die volgorde, die bepaalt stal. Jou is 10 top 5 op friesketop100.nl. Stem Audi's Draaihout en maak je kans op de originele Frieske Top 100 Jukebox. De Frieske Top 100. Stem nou, friesketop100.nl. Als kaal zijn niet je keuze is, geeft Frans Kopaal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopaal.nl. Zaterdag is deals maken.
Jij haalt je dochter van voetbal. Hij doet de weekendboodschappen. Jij plakt de fietsband van je zoon. Hij loopt met de hond. En met Skoda is het nu ook goed dealen. Dankzij de eindejaarsdeals. Jij rijdt voor het einde van het jaar een gloednieuwe Skoda. De dealer rekent een extra scherpe eindejaarsprijs. Zoals de Karoq, een complete SUV vanaf slechts €199 bijtelling per maand. Kijk nu voor alle eindejaarsdeals op skoda.nl. Skoda, simply clever. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Aldi heeft alles voor de slimme Sint. En nu heel veel snoep en strooigoed extra voordelig. Bijvoorbeeld chocolade kruidnotenmix. 300 gram van €1,29 voor slechts 99 cent. Wie wil dat nou niet? En 800 gram kruidnoten van 99 cent, nu voor maar 75 cent. Dat wil toch iedereen? Van die slimme Sint. Alles voor de slimme Sint. Kom snel langs, want op is op. Natuurlijk, Aldi. Jij shopt het voor bij jou op tafel. Alleen dit weekend bij Quantum. 15% voordeel op alle servies, bestek en glazen. Quantum, daar woon je beter van. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. 3 uur, Freddy van Tijn met het NOS-journaal. Bij een grote controle in Vlaardingen heeft de politie 11 Albanese inklimmers uit vrachtwagens gehaald. De Albanese probeerden met de trucks mee naar Engeland te komen. De mannen van tussen de 19 en 32 jaar oud werden gevonden met behulp van speurhonden. Ze moeten terug naar Albanië en hebben voor 2 jaar een inreisverbod voor de Europese Unie gekregen. Alleen al deze maand haalde de ferrymaatschappij in Vlaardingen 50 Albanese uit vrachtwagens. De HEMA roept uit voorzorg alle chocoladeletters in de smaak melkchocolade hazelnoot terug naar de winkel. Er kunnen stukjes kunststof in zitten. Er liep al een terugroepactie voor de letters B, M, N, R en S. En nu worden dus alle HEMA-letters melkchocolade hazelnoot teruggehaald. Alle andere Sinterklaasletters zijn wel veilig, benadrukt het Warenhuis. De Amerikaanse hotelketen Marriott onderzoekt een groot datalek bij een dochterbedrijf. Onbekenden hebben mogelijk 4 jaar lang toegang gehad tot het reserveringssysteem van dochterbedrijf Starwood. Daaronder vallen de hotels Sheraton, Méridien en Westin. De database bevat informatie van zo'n 500 miljoen hotelgasten en dat is meteen een van de grootste datalekken uit de geschiedenis. Het is niet duidelijk of er ook gegevens van Nederlanders zijn gestolen. En een lyceum in Eindhoven heeft een leerling van 16 van school gestuurd in verband met foto's en korte video's van leraren en medewerkers van de school die op internet waren gezet, op Instagram. Sommige mensen werden belachelijk gemaakt. Een aantal leerlingen van de school, het Frits Philips Lyceum, is voor 1 dag geschorst. Volgens een leerling stonden er in sommige van de filmpjes hakenkruizen boven de hoofden van docenten en conciërges. De berichten zijn inmiddels allemaal verwijderd. Het weer, stapelwolken en hier en daar zon. Aan de kust soms een bui. Het is vanmiddag 11 graden. Morgen is het bewolkt, dan gaat het vanuit het westen regenen en de temperatuur is dan weer 10 of 11 graden. Dit was het NOS Journaal. Aas is nog een uur te keer met Noorden Weer Live. Onder andere met optredens van Erwin Java in verband met het Bluesfestival in de Harmonie. Maar ook een oren speciale gast straks, want Lucky Fons de derde. Hij zit voor een uitverkochte zaal, ook in Ljouwert. En hij komt de eerst in de Noorderwind Studio Delft. Sweet Mary Jane zal ook nog optreden. Dit alles en nog volle meer. Aas is in Noorden Weer Live. Hoi, ik ben Epke Zonderland. Als dokter weet ik hoe belangrijk het is dat je gemakkelijke gezondheidsvragen kunt stellen. En als sporter wil ik zelf ook graag snel een goed antwoord. Wil jij snel en deskundig antwoord op jouw gezondheidsvraag? Stel je vraag via de app Dr. Epke. Kijk op defriesland.nl voor meer informatie of download nu Dr. Epke. Jij in de Friesland. Samen beter. Opel introduceert het lekker duidelijk onderhoudsabonnement. En het grote voordeel daarvan is, het is lekker duidelijk. Je betaalt een vast bedrag per maand en daar zit alles in. Van olieverversen tot bijvoorbeeld nieuwe remschijven. Tja, dan ga je met een lekker gevoel naar de Opel garage. Dat is duidelijk. Het lekker duidelijk onderhoudsabonnement. Het beste onderhoud voor je Opel voor een vaste prijs per maand. Ga voor meer informatie naar opel.nl. Sterk staaltje Opel. All-inclusive ertussenuit? Kom naar Wonderland Kookar, net over de grens bij Arnhem. All-inclusive genieten van verschillende restaurants, bars, een bowlingbaan, geweldig pretpark en een mooie omgeving aan de Rijn. Boek nu op wonderlandkookar.eu de beste deal.
Keukenkopers, opgelet! Het offertealarm gaat af bij Keukenconcurrent. Dus heeft u een offerte van een ander? Kom langs en daag ons uit. Want wij hebben gegarandeerd de laagste prijs. En deze week hele keukens, half geld. Plus kans op een Volkswagen Up. Race snel naar Keukenconcurrent voor gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Een verblijf bij Woenderland Koukar doet wonderen. Boek nu op woenderlandkoukar.eu. Hi, Guus hier. Op 12 december ben ik weer in de Ziggo Dome en dit keer voor een wel heel intiem concert. Exclusief voor 200 Ziggo-klanten. Midden in de zaal maken we muziek en kan je me alles vragen. Ik zie je daar. De Ziggo Music Session met Guus Meeuwis. Woensdag 12 december midden in de Ziggo Dome. Ga naar ziggo.nl/Guus en doe mee. Dat is het plezier van Ziggo. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het wie kan je vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, mijn Willem de Vries. En welkom bij het laatste derde uur dus van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Als het mij Lucky Fons, de derde hier in de studio, ben we blij mee. Sweet Mary Jane staan klaar om weer een nummer te spelen. Er zullen nog 2 in totaal doen. En we gaan straks nog Erwin Jawa hier in de studio. En ik maak nog de publieksprijzen, de nominaties in ieder geval, voor de Friesland Pop Awards bekend. 10 nominaties, daar kiest dus op stemmen de komende tijd. En dan zullen we in het weekend van 14 en 15 december de awards uitrekken. In oren daarin dus nominaties, jo kunnen Meideman. We beginnen eerst Sweet Mary Jane. We beginnen een lekker slow blues nummer als eerste. Welke ga je dus tweede spelen? Breakfast in the morning. Het is niet zo slow. En ook niet zo rustig. The blues had a baby and they named it rock and roll. Yeah, that's about it. Okay. Sweet Mary Jane, live in Noorderwind. I eat my breakfast in the morning and I eat it all alone. I eat my breakfast in the morning and I eat it all alone. No radio, no paper, no company. I like to be alone when I eat my breakfast in the morning. Complaining from no one. In this room I am all alone. I need complete quietness. I'll be back after my test. I eat my breakfast in the morning and I eat it all alone. I eat my breakfast in the morning and I eat it all alone. Complaining from no
one. In this room I am all alone. I need complete quietness. I'll be back after my days. I eat my supper in the evening and I eat it all alone. I eat my supper in the evening and I eat it all alone. I eat my supper in the evening and I eat it all alone. I eat my breakfast in the morning and I eat it all alone. Ja, fantastisch. Sweet Mary Jane. We hebben het al even gehad of jullie al heel lang spelen, maar in deze band, hoe lang bestaat deze band eigenlijk? De band bestaat 4 jaar, maar in deze formatie 2 jaar. En wat zijn de plannen voor volgend jaar? Heel veel spelen. Heel veel spelen? Opnemen, uitbrengen, eigen werk maken. Dus wat we nu spelen is eigen werk. Maar tijdens optredens doen we ook heel veel van anderen natuurlijk. Ja, dat mag ook in de blues, toch? Natuurlijk mag dat. Ja. En er zijn heel veel mooie nummers, dus waarom zou je ze niet spelen? Moet een compleet album komen? Dat is wel de bedoeling, ja. Lekker man. Dus we doen iedere keer 3 nummers. Dus we hebben 3 nummers uitgebracht. We hebben nu weer 3 nummers opgenomen. Die moeten nog ingezongen worden en gemixt. En dan brengen we die ook uit. Totdat we er zo'n 12, 14 hebben. Ja. Een lekkere bluesplaat. Mooi, straks meer van Sweet Mary Jane. Ik ben een man die wij gelukkig al een paar keer de gast horen haken over een behoorlijke periode. En ik ben blij dat het 3 uur weer is. Wat gaat een uitverkochte zaal, jong? Asterix, Lucky Fons. De derde moet ik maar zeggen. Hoi. Hoi. Leuk je weer te zien, man. Ja, heel fijn om hier weer te zijn. Hoe is het met jou? Ja, goed. Ja. Ik vanavond dus in de oude Blokhuispoort. Volgens mij is het niet lang meer een podium, hè, Asterix. Nee, dat gaat verhuizen. Waar naartoe is nog niet helemaal bekend. Ja, dus ik vind het wel eer om daar als een van de laatste mogen spelen. Ik zag op volgens mij op Facebook of op je site. Yes! We gaan weer los 2019 met de clubtour. Ja, klopt. Ik mag eindelijk weer. Ik train natuurlijk overal op, festivals en theaters. En ik kom niet zo heel vaak. Ja, dus in de clubs kom je gewoon af en toe. Een soort luxe probleem eigenlijk. Dat ik zo vaak ben ik ook weer niet in de club. Nee, maar ik vond het wel opmerkelijk, ja. Want je speelt zoveel, je bent eigenlijk altijd op pad. Ja. En dan yes, mag de club in. Ja, dat vind ik ook wel leuk. Ja, dat zeg je goed. Ik mag het ook inderdaad. Ga je dan met de complete band? Nee, maar ik ben wel een soort. Mijn imaginaire band wordt wel steeds groter. Okay. Dus ik heb tegenwoordig. En ik heb ook nu ook wel wat meer apparaatjes op het podium. Dus ik blijf nog wel, de kern blijft nog wel het klassieke singer-songwriter ding wat ik doe. Maar ik heb ook een drumcomputer tegenwoordig. Die staat ook op het podium en zo. Ja, hier niet, maar vanavond zeker wel een Asterix. Dus op het laatst wordt het ook gewoon knallen. Misschien zou het wel leuk zijn om weer. Ik weet niet, ik hoor net Sweet Mary Jane en dan heb je echt dat bluesband gevoel. Dat, weet je wel, gewoon de basdrums en een gitaarsolo, dat is ook wel zo heerlijk. Ja, en zeker in zo'n club, dan moet het zweet ook een beetje van de muren afspannen. Hè? Ja, precies. Ja, maar gelukkig dat het lukt in mijn eentje ook al wel. Wat voor jaar heb je gehad? Druk dus? Ja, druk, creatief ook. Ik heb een nieuw album gemaakt, dat komt in februari uit. En dus daar ben ik heel erg mee bezig geweest. En ja, ik heb gewoon veel optredens gehad. Mijn vorige platen, dat rolde lang door, zeg maar. Ik had dit jaar een beetje bedacht, zo van, dan ga ik daar heel erg focussen op nieuwe dingen creëren. Maar ik bleef maar doorspelen en dat was ook wel heel leuk eigenlijk. Ja, want je laatste was in je Naki volgens mij, hè? Ja, toen was ik hier ook. Maar dat voelt helemaal niet zo lang geleden. Maar dat is al bijna 2,5 jaar geleden. Maar voor mij... Ja, er is zoveel van die plaat gekomen dat het doorgaat. Ja, en voor mij ben jij ook wel een jongen inderdaad, wat niet alleen de clubs en solo en dat soort dingen, maar heel veel projecten. Ik zag je laatst ook weer bij een of ander discussie op televisie, word je daarvoor gevraagd? Ja, klopt. Ja. Ik heb ook veel nevenactiviteiten. Ik schrijf onder teksten, ook Engelstalige teksten voor mensen in de klassieke muziek, zoals de zangeres Nora Fischer en het Ragazzi Quartet. En inderdaad, ja, ook veel tv-dingen. Dat doe ik dan gewoon voor de lol. Ja. Maar muziek blijft wel echt het belangrijkste. We praten straks over verder. Je gaat een paar nummers hier spelen, ben ik heel blij mee. Straks achter het vleugelmenu, gewoon lekker met je... Wat voor gitaar is dit eigenlijk? Bijzonder? Ja, dit is een Gibson J100. Het is een beetje, je kent de beroemde J200, is die countrygitaar die Elvis ook altijd speelt. Dit is de iets simpele versie daarvan, maar net zo mooi. Die J staat voor Jumbo en dat is ook heel groot. Daarom heeft hij een mooi basgeluid. Ik speel ook altijd die bas zo met mijn duim. En dan lijkt het net alsof er een contrabas meespeelt. Daar ben ik altijd voor. Hoe heet het nummer wat je gaat doen? Ik had nog willen zeggen, nieuw lied. Lucky Fons, live in Noorderwind.
Ik had nog willen zeggen dat ik van je hou. Maar jij moest naar een feestje en je moest en zou. En daarom had je haast en ook geen tijd voor mijn gelul. Dat kan toch ook wel morgen wel, al die flauwekul. En ik probeerde nog te bellen, midden in de nacht heel laat, om te zeggen dat ik van je hou en hoe het met je gaat. Maar je stuurde mij een appje en daar stond alleen maar in: er zijn hier heel veel mensen, dus bellen heeft geen zin. En ik lag daar maar te woelen, in mijn eentje, in mijn bed. En te denken aan de dingen die ze niet had gezegd. En gisteren was er ook al iets, hè. Ze deed een beetje vaag. En misschien moet ik er wat van zeggen. En misschien moet dat vandaag. En later op de middag zaten wij op een terras. En ik vroeg je naar je vrienden en hoe het feestje was. Maar alles wat jij zei was ja, nee, best een beetje wel. En voordat ik het wist, vroeg ik: is er een ander in het spel? En toen keek je zo geschrokken. Je zei: oh, mijn lieve schat. Ik was gewoon wat druk aan het doen. En daarom denk je dat. En ik weet dat je bezorgd bent. En ik heb een dikke kater, maar je moet niet zoveel stressen, want dat doe je toch wel vaker. En toen werd ik weer wat rustig. Ging ik 's avonds naar een feestje om zelf wat te ontspannen. En daar zei iemand: hé, weet je, ik fietste gisteravond laat langs een cafeetje in de stad. En ik wilde nog wat drinken. En het grappige was dat er was daar helemaal niemand, behalve jouw vriendin. En ze zat daar maar te staren. En ze had denk ik geen zin om eventjes te praten. En ik weet het ook niet hoor, maar het leek alsof ze wachtte. Dus toen fietste ik maar door. Lucky Fons. Mooi dat hij er is. Altijd druk met creatieve zaken dus. Ook in opdracht van anderen. Kun jij in opdracht gaan zitten en denken, nou ga ik schrijven? Of ben jij toch een momentenmens? Nee, ja, ik vind het soms wel juist fijn in opdracht. Als iemand, een componist of een tekst, of iemand die een tekst nodig heeft, hij zegt van ik wil daar een tekst over. Want soms is het juist wel een goede manier om een beetje uit je eigen... Ik heb wat heel veel opties in mijn hoofd. En als iemand tegen je zegt, ik wil daar een nummer over, dan is het soms juist heel duidelijk. Dan denk je van... en dan soms ook, als je voor een ander schrijft, dan heb je ook soms het gevoel, dan hoef je jezelf niet zo te bewijzen. Dan denk je, oké, ik wil gewoon iets moois schrijven voor die persoon, maar dan heb je niet zo... Dan word je, soms gaat het sneller, omdat je niet zo bezwaard bent door je eigen artistieke ambitie, als het ware. En dan wordt het natuurlijk juist daardoor nog beter, omdat je niet zo... dan hoef je niet die singer-songwriter uit te hangen. Ja, fantastisch. Ja, geweldig hoe dat soort processen dan in je hoofd kunnen gaan. Hè. Zo'n avond is vanavond. Hè. Je gaat naar Asterix. Staat alles dan vast of juist niet? Want je bent aan het spelen natuurlijk, aan het uitproberen.
Nou, in principe staat niks vast. Dat is ook wel een voordeel van solo act zijn. Dus ik kan ook vaak tijdens de show, als ik vind, nou, de energie moet nu heeft nu even snel een nummer nodig, dan doe ik dat gewoon heel snel. Maar ik heb wel dit is bijvoorbeeld de laatste try-out voor de echte clubtour. Maar ja, try-out, ja, ik maak niet echt verschil tussen. Voor mij is alles een try-out, zeg maar. Ja, maar daarom zeg ik, het is ook wat uitproberen. Het is wel aftasten in zo'n laatste avond. Ja, in die zin wel. Dus, maar ik ga wel bijvoorbeeld vooral, ik ga nieuwe nummers spelen. Maar ook oude nummers, maar vooral, ik ben natuurlijk heel erg aan het kijken hoe die nieuwe nummers werken. Zoals dit of zo, hoe dat werkt in de club. Want mensen kennen dit natuurlijk nog niet. Alleen van live optredens. Ik heb dit allemaal opgenomen voor mijn CD, maar dat is nog niet. Dus, maar ik vind het ook wel een hele spannende fase. Want dan kan je wel echt zo... Je proeft echt... je hoort ook... Mensen luisteren met heel veel aandacht naar de tekst, want ze kennen het ook nog niet. Dus ze denken de hele tijd, oké, wat gebeurt er nou in het verhaal? Dat is ook wel prettig, weet je wel. Maar vanavond is dus de laatste avond dat ik dit speel, zonder dat mensen het van YouTube of Spotify of mijn CD kennen. Dat is ook wel bijzonder eigenlijk. Ja, ik kan me dit voorstellen. Nou, spannend dus. Ben je ook iemand die dat wel nodig heeft, die try-outs? Zou je het zonder durven? Ja, ik zou het zonder wel durven. Want ja, zoals ik al zeg, try-out, voor mij... Ik vind het gewoon te gek optreden vanavond. Ik vind eigenlijk dat elke show een try-out moet zijn. Je weet toch nooit van tevoren wat je gaat... Je weet van tevoren nooit echt hoe het gaat worden. Dat geldt voor elke artiest. Dus ik vind ook dat je dat zelf moet toestaan. Dat je gewoon op het podium gaat. Als je het podium op zou staan en je zou van tevoren al precies weten wat er gebeurt. En het publiek zou het ook al precies weten. En je zou ook gewoon weten van, nou, dat gaat gewoon zo goed, want dat kan ik. En dan doe je toch iets verkeerd, denk ik juist. Hij komt dan op DVD, maar... Ja, precies. Ja, ik vind juist het mooie van live optredens, wat zo'n heel eeuwenoude kunst is, juist het mooie daarvan is dat mensen allemaal op hetzelfde moment in één kamer bij elkaar zijn. En er kan alleen gebeuren wat op dat moment gebeurt. Weet je wel? En muzikanten die voelen ook die vibe altijd van het moment en de plek waar je bent. En dat is juist het aardige aan live optredens. Dat het altijd een heel dynamisch en juist per definitie een veranderlijk ding kan en mag zijn. Dat maakt het zo interessant en creatief. En leuk dat je hier bent. Maar dan ga je vragen, wat ga je spelen nu? Ik wou een liedje op de piano. Oh, dat kan ook. Dan gaan we naar de break verder met jou. Ja, laten we dat doen. Ja. Nou, dan ga ik naar Sweet Mary Jane, heren. Ik kom straks bij je terug, Fons, want hij moet nog even soundchecken met de vleugel en de bluesband. Volgens mij kun je die gewoon rechtop zetten en gaat spelen. Geen probleem. Ja. Hey, vanavond gaan jullie akoestisch spelen in de IS Pub. Natuurlijk is dat een verschil met wat jullie nu doen natuurlijk. Maar ook muzikaal, dat je zegt van heel andere nummers of zo? Nou, sommige nummers wel. Want sommige nummers lenen zich niet voor elektrisch. Maar andersom, elektrische nummers lenen zich soms niet voor akoestisch. Nou, daarom. Maar, dus het is niet helemaal hetzelfde. Maar er zitten wel heel veel dezelfde nummers in. En dat wordt ook heel vaak geapprecieerd. Want ze zeggen van, nou, die nummers horen we eigenlijk alleen maar elektrisch hard. En nou spelen jullie ze akoestisch. En dat is iets heel anders. Ja. Welke ga je nu doen? We gaan nu de Hatchling doen. Oké, live in Noorderwind, Sweet Mary Jane!
Sweet Mary Jane. En als we aan het tijd hadden we ook ze nog vregen van de vierde nummer. Maar aan de break gaan we eerst nog optreden. Hier onder andere van Lucky Fons en Erwin Java. In het voorprogramma van Lucky Fons zit Jamila Faber. Die ging even oervallen. Ja, hoi. Oh, bliksem. Ja, bliksem. Hoe is het met jou? Ja, wel goed. Ja, hè? Ja, zeker wel. Jong voorprogramma. Ja, zeker. Dat vind ik ook heel leuk, ja. Sorry, ik zat even vast. Wat is die boom met Lucky Fons? Nou, we kennen elkaar al heel lang. En we hebben afgelopen Oerol een surprise optreden gedaan. Dat was ook heel erg leuk. En nou, toen kwam het een van het ander. En nu gaan we dus weer samen spelen. Oh, wat leuk. Oh, ja. Dat vind ik gezellig, joh. Ja, heel gezellig, ja. Laatste keer dat je wist mijn boek. Sorry, wat? Het schreeuwen, hè? Je was aan het schrijven. Ja, maar dat was vorig jaar, hè? Vorig jaar alweer, ja. Ja, toen heb ik hem uitgebracht en ook hier gepresenteerd. Maar komt er nog... Ja, dat bedoel ik. Maar dat is de laatste keer dat je hier volgens mij was, of niet? Ja. Ben je weer aan het schrijven, bedoel ik eigenlijk? Ben je nog met projecten bezig? Ik ben altijd bezig, maar ik ben niet momenteel per se bezig met een boek. Ik heb net een grote kunstinstallatie gedaan met allemaal overheidprojecten. Dus weet je wel, van die oude lichtbakken. Ja. En ga ik vanavond ook weer meenemen. Ja. Dus, sjouwen. Ja, daar heb ik zin in. Maar er is altijd van alles gaande. En ik ben nu op zoek naar leegstaande panden in de binnenstad van Leeuwarden. Voor mijn laatste project als stadskunstenaar. Ja. En nou, dus als je een pand hebt... Hey. Wat gaat daar gebeuren? Of kun je daar nog niks over zeggen? Nou, ik wil in plaats van dat er allemaal leegstand is... een soort wereldjes creëren. Ook met zo'n overheadprojector. Helemaal mooi uitsnijden. En het kan van alles zijn. En dat het dan als je dan een leegstaand pand ziet... dat je dan verwondering hebt in plaats van... het aanzicht van een leeg en treurig pand. Plus dat ik het ook gewoon leuk vind om te doen. Zo denk je het om, de passie. Hartstikke nog een leuk pand. In Ljouwert, let het even weten, Jamila Faber. Jong in ieder geval. Tegeer met Lucky Fons, die zal straks nog optreden. En ik denk, vol haar even als stadskunstenaar. Ze had nog hier een project te gaan. Wij nog in een nice blokje. Graag gedaan, Alex. Goede zorg is belangrijk voor jezelf en voor de mensen om je heen. Met onze zorgverzekeringen ben je verzekerd van goede zorg voor een scherpe prijs. En je regelt alles voor de hele familie eenvoudig online of in onze app. Alles voor elkaar noemen we dat. Kom langs in een van onze winkels of kies je zorgverzekering op unive.nl/zorg. Unive, daar plukt u de vruchten van. Nu bij Kruidvat een gratis Curver Steamer cadeau ter waarde van €9,99. Bij 2 actieproducten van Gillette, Oral-B, Ola's, Always, Head & Shoulders, Prodent, Old Spice, Pampers, Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Verras je vriendin, zusje of moeder met een Hallmark verwenkaart. Nu bij deze cadeaukaart vanaf €25 €10 extra cadeautegoed gratis. Dat is wel extra moeilijk kiezen. Extra veel leesplezier, een extra lekker geurtje of een extra luxe diner. De Hallmark verwenkaart. De extra leuke cadeaukaart voor vrouwen. Te koop bij Primera, The Read Shop, Jumbo en Hallmark.nl. Er is een nieuw kit in het premium autosegment. Waar status regeert. Waar luxe nooit optioneel is. Waar rijcomfort zich kilometer na kilometer uitbetaalt. Een Executive Premium Flagship Model. Met één groot verschil. Bij Opel mag je het gewoon een dikke bak noemen. De Opel Insignia. Lease vanaf €459 per maand. Kijk hoe dik hij is op opel.nl. De Frieske Opel-dealers Dijnem, Engelsma en Winia of Citon staan van jou klaar. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Haas is nog optreden van Lucky Fons en Erwin Java. In Noorderwind dus nog het laatste jaloeren te gaan. Maar eerst het nieuws uit de provincie, maar Dieter Seijers. Het lijkt erop dat in een Nederlandse groep Giele Heskes morgenmiddag in Ljouwert demonstreren zal. Op een besloten groep op Facebook staat dat de demonstranten haar middags bij het Griosgebouw in Ljouwert samen zullen. De beweging van Giele Heskes ontstier dit hier in Frankrijk en protesteert er al weekend zien vooral de hege brandstofprijzen. De Nederlandse groep zou in Ljouwert demonstreren wil het zien de hield heger wordende prijzen voor levensonderhoud. Er kiest steden als Den Haag en Grijns zien demonstraties pland. De eigenaar van het schip Amicitia is vrijsprutsen van deertroch schuld. De man uit Stienswaard verantwoordelijk houden voor de deer van 3 Duitse passagiers die het op zijn schip zielden, doet er de meest van alle bruts. Die kwamen op de 3 slachtoffers terjochten. Nevens de rechtbank in net goed genoeg bewijst worden dat het ongeluk de schuld van de schipper west had. Dat hield Bigeliks voor het verwijt dat de man net goed genoeg tasjoen had op de reparaties aan zijn schip, zei het passerjochter Wiebe Klaus.
De rugbank zei ik van ja, dat valt hem te verwieten. Alleen in de rugbank zei ik van eerder nou tussen dat onvoldoende taszicht en het incident een oorzakelijk verband. Nou, heus waarschijnlijk inderdaad net. En dan kom je net aan de mate van schuld daar die je nodig hebt om je te veroordelen voor deze schuld. De skipper van de amicitia wie een werkstraf van 200 uren eerste en 3 maanden cel onder betingst. Een vrouw uit Donkerbroek had een jellier cel gekregen omdat ze van 2 meisjes aan €5.000 vertjusteren had. De vrouw vertelde vooral bij oudere malje een sneu verhaal om zijn yield los te krijgen. Ze broekte dat na alle gedachten om haar drugsverslaving te betalen. De vrouw had Jedder veroordeeld en opnam best van haar verslaving, maar dat had net geholpen. Ze moet haar nou opnieuw behandelen litten van de rechtbank. Ze mag geen drank en drugs meer broeken en ze moet ook verhoezen naar een instelling voor begelaat weien. Die €5.000 die ze vertjusteren had, moet ze waarom betalen. Politie in Ljouwert hebben juster een bandje van 2 jaar gevonden dat alleen nog thuis wie. De politie hier een tip kregen van mensen die het zwaar gaan maken door de Lietse Pjut. Doet de politie bij het huis kwam, waar het net iependien, doet ze 3 keer inwien, vonden ze het bandje. Dat wie al oestuur. De mem kwam een uren later thuis. De politie had te regelen dat het gezin tenai begelaat werd. Het waren er nog. Het is droog, de lucht is bruin, de zinnen kunnen er wel bij komen. Er zit een matige, onvrij krachtige zuidwestenwind en het is 4 of 6 graden. Morgen is het eerst droog, later krijgen we rein. Het wordt morgen 8 of 9 graden. En s'nachts hebben we geregeld rein en dan is het 10 graden. Spannende wedstrijd hier. Het BPM-team gaat in de aanval, maar Nissan speelt het tactisch slim. Hey, verrassing. Nissan hield 2 topspelers in reserve en stuurt ze in extra tijd het veld op. Kijk, met een mooi 1-2'tje omzeilen ze de BPM die tevergeefs de hoogte ingaat. En daarmee scoren ze! Ja! Nu in de Nissan BPM-verlenging een Qashqai of Micra met lage BPM en hoge voorraadkortingen. Tot wel €3.000. Scoor snel bij uw Nissan-dealer. Nissan Innovation that excites. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe basgitaar, piano of producer gear. We support your stage. Bax Music. Aldi heeft alles voor de slimme Sint. En nu heel veel snoep en strooigoed extra voordelig. Bijvoorbeeld chocolade kruidnotenmix. 300 gram van €1,29 voor slechts 99 cent. Wie wil dat nou niet? En 800 gram kruidnoten van 99 cent, nu voor maar 75 cent. Dat wil toch iedereen? Van die slimme Sint. Alles voor de slimme Sint. Kom snel langs, want op is op. Natuurlijk, Aldi. Zoek je nog een muzikaal cadeau voor Sinterklaas? Kijk op baxmusic.nl/Sint. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3.000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. En nog een liedje jaloer het keer met Noorderwind live hier. En mij natuurlijk nog meer live optredens. Onder de oren van Erwin Java. Zelfs straks nog even een soundchecken. Misschien heb ik nog tijd voor Sweet Mary Jane. Maar ja, dat, we hadden je gezellig. Het is hier druk. En we hebben altijd te weinig tijd. Dat is helaas het lot van dit programma. Lucky Fonds. Heb jij dat trouwens ook? Ik heb het al met mijn programma. Maar heb jij na elke voorstelling het idee... ik heb ook werkelijk mijn verhaal kunnen vertellen? Of heb jij ook dat gefrustreerde gevoel van... ik had nog wel even door willen gaan? Nou, dat vind ik wel fijn aan mijn eigen show hebben, dat ik nu headliner ben. Ik had het vroeger als voorprogramma wel. Dan moet je kort. Ja, maar dan staat, mag je 25 minuten, 30 minuten of zo. Maar nu mag ik wel ook spelen. Maar voor mij is het nog altijd te kort. Ik zou het liefst echt 3,5 uur spelen. Serieus? Ja, maar ik weet dat mensen ook, die moeten op een gegeven moment de trein ook naar huis hebben. Dan gaat de laatste trein. Ik heb al wel eens meegemaakt dat ik zo lang doorga dat die mensen dan denken van ja, wij willen dat ze wegliepen. Ik dacht van nou, ze vinden het niet leuk. Maar dan zeiden van ja, we moeten de laatste trein hebben. En dat vind ik dan wel een beetje sneu, weet je wel. Want dan... op het laatste, vaak is het op het laatste moment toch ook een soort extatische moment. Je wil dat ze dat ook meemaken. Dus ik moet mezelf eigenlijk meer inhouden. Zo ja. Kun je dat zelf trouwens? Of is het toch een tourmanager die dan op een gegeven moment zegt van... hey, het is wel mooi geweest. Nou, Frits... ja, Frits is hier vast. Ja, ik heb Frits een vaste tourmanager. En hij heeft wel van die seintjes van... soms kijk ik naar hem en dan doet hij dit of twee. Zo. Ja, dat heb ik ook echt wel nodig. Want soms, als ik echt lekker aan het optreden ben, dan raak ik de tijd kwijt. Dan heb ik niet eens door hoe lang ik bezig ben. Verbaast me helemaal niks. Welk nummer ga je doen? Ook een nieuw lied van mijn album In de Loop der Jaren. Ik ben heel erg blij dat je nieuw werk ook doet vandaag. Lucky Fonds!
ben ik heel wat kwijtgeraakt. Zo had ik ooit een sjaaltje dat mijn moeder had gemaakt. Blauw met zwarte strepen, niets bijzonders of speciaal. Maar op de hele wereld was er eentje maar die sjaal. En toen ben ik hem verloren in een cafeetje in de stad. En daar kwam ik dus pas achter toen ik besefte dat het te laat was om nog terug te gaan. We waren al te ver. En het is ook maar een sjaaltje. Het is ook maar een sjaaltje. Het is ook maar een sjaaltje. Het is geen ramp, het is niet erg. Maar dingen zijn maar dingen. Je komt er overheen. Van alles wat ik kwijt ben, is er eigenlijk maar één ding dat ik echt terug wil. En ik zeg dit met een zucht. Van alles op de wereld wil ik het liefste mijn lichaam terug. In de loop der jaren ben ik heel wat kwijtgeraakt. Zo had ik ooit een boekje dat ik zelf had gemaakt. En daarin stonden dan teksten, het begin van een roman. En de titel was Verhalen van een oude jonge man. En op een dag was ik verstrooid en toen heb ik het weggegooid. En ook al ging dat dan per ongeluk, ik voelde mij berooid. Van al mijn mooie plannen, al mijn 17 romanen. In de fik gevlogen, in een vuil verbrandingsoven. En ik kan het niet geloven, want ik zie het nooit meer terug. Maar dingen zijn maar dingen, je komt er overheen. Van alles wat ik kwijt ben, is er eigenlijk maar één ding dat ik echt terug wil. En ik zeg dit met een zucht. Van alles op de wereld wil ik het liefste mijn lichaam terug. In de loop der jaren zal ik altijd blijven zoeken. In de allervreemdste gaten en de allervreemdste hoeken. Want ook al ben ik dan een geest en een geest en een geest en verder niets. Die geest die moet toch ergens zijn, dat is tenminste iets. En wonderen gebeuren, dus ik geef de moed niet op. Ooit komt er een briefje met een grote envelop. En op dat briefje staat geschreven, en dit is een mooi verhaal. Maar we hebben je kunnen vinden, want je naam stond op het label. Op het label dat genaaid was door je moeder op je sjaal. Wauw, mooi. Dank je, dank je. Straks nog een, maar dan weer mij de gitaar. Aanzezek Erwin Java, mijn fantastische jongeres hier live in de sturing. Maar eerst, we draaien een clip, kunnen we even soundchecken. En dan ben wij er straks weer mij Blues en de singer-songwriters.
Soms voel ik me slecht dat je niet zo vaak meer echt praten wil. Dan mis ik de tijd dat ik kwaad op je kon zijn. Nu is het stil. Met het vallen van de nacht fluister ik nu zacht, hoor je mij misschien? Ik weet gewoon niet hoe, bij alles wat ik doe. Ik kan het niet hebben als het avond is, oh, want 's avonds mis ik je vaak. Je weet dat ik niet luister als je praat als dit en me raakt als dit en dan gaat. Zeg maar dat het goed komt, geef me stukjes toekomst, of moet ik je maar laten gaan? Ik kan het niet hebben als het avond is, ik heb je vaak gemist inderdaad. Nu sta je hier weer voor me, ik twijfel geen seconde, voel jij dit ook? Jouw hand in de mijne, of is dit te weinig om door te gaan? Bij alles wat je zegt, ik voel niet dat je vecht, is dit klaar misschien? Ik weet gewoon niet hoe, bij alles wat ik doe. Ik kan het niet hebben als het avond is, oh, want 's avonds mis ik je vaak. Je weet dat ik niet luister als je praat als dit en me raakt als dit en dan gaat. Zeg maar dat het goed komt, geef me stukjes toekomst, of moet ik je maar laten gaan? Ik kan het niet hebben als het avond is, ik heb je vaak gemist. Ja, lekker muziek in de Zolen van Noordwien live. Maar toch een heel mooi einde. De komende 10 en 15 minuten kan ik je hem voorspellen. Maar ik ga eerst even naar 15 december. Want dan is namelijk het Fries Festival. Dat begint al op vrijdag jongens trouwens, de 14e. Dan zal ik de Friese Pop Awards voor Utrecht worden. En dat begint toch al wel wat te prikkelen, want de eerste nominaties ben bekend. Dus ik is naar Friesland Pop, de site gaan. En ik kan stemmen op de publieksprijs namelijk. En ik mij eigenlijk de naam al bekend meidje van wat in ieder geval nomineerd is. Dus ik kiezen op de Stadsoase hier in Ljouwert. Podium Asterix kan naar voren hellen worden. Neo, Never Ending Orchestra, had alles te krijgen met de culturele haatster. 8501 Indie. Sci-fi, dan Balders Draumar, 3 voor 12 Friesland, Maurice de Jong, Roland en Heksenhamer. Het binnen de nominaties voor de publieksprijs voor dit hier van Friesland Pop. Ga naar de site, stem erop. Het kan nog een behoorlijke tijd. En dan zullen we zien wat 15 december in ieder geval die prijs wint. Ik ken nee man, die er al een geweldig mooie carrière hoorn had. En ik net van stoppen wit gelukkig. Erwin Java, QB Herman Brood, neem ze maar al, King of the World. En nu toch eigenlijk een beetje voor je solo carrière gekozen, mag ik het zo zeggen? Ja, zo zou je het kunnen noemen. Welkom trouwens. Ja, hey, dankjewel. Ja, leuk man. Ja, ik heb hier een cd, gaan we straks ook even een stukje van draaien. Erwin Java, Keep It Real. Vanavond ga je ook spelen in de Harmonie. Wat kunnen we verwachten? Nou, veel nummers van mijn laatste album, maar ook een aantal nummers van deze prachtige zangeres hier. Stel haar even voor. Dit is From Miami, Florida. Kat Riggins. Yeah. Nice to meet you. It's good to have you on the show. Thank you so much for having me. Hoe ben je haar op het spoor gekomen? Wij zitten allebei in een theaterproductie. Dat heet Keep the Blues Alive, onder auspiciën van Johan Derksen. En nou ja, goed, hè, deze cd die ik gemaakt heb, die doe ik met diverse vocalisten. Maar die zijn niet altijd beschikbaar. Zoals Tineke Schoenmaker, die heeft Barrelhouse, hè, dus die moet vaak optreden. Ralf de Jong ook altijd aan toe. Ja, en, nou ja, en toen heb ik Kat gevraagd van, hey, vind jij het leuk om eens mee te doen? En dat hebben we een paar optredens gedaan en dat ging fantastisch. Ja. Geweldige zangeres. Betekent ook dat je internationaal wil met deze plaat? Hey, the sky is the limit. Ja, toch? You never know. En blues is universeel, toch? Dat dacht ik wel, ja. Dat heeft iedereen. Iedereen heeft wel zijn blues, toch? Ja. Hoe spannend was dit project voor je? Nou, behoorlijk spannend. Altijd met bands meegedaan, hè?
Altijd met bands. En ik zing natuurlijk zelf niet. Hè. Dus ik heb in eerste instantie gekozen voor liedjes die zeg maar in mijn muziekhistorie wat hebben betekend. Hè. En die heb ik een beetje veranderd. Arrangementjes een beetje veranderd. En het was gewoon heel spannend. Wat moest er onder mijn eigen naam? Hè, nu. Dus, maar ja. Met succes, want hij is al een tijdje uit. En heel veel goede recensies, goede reacties. En je speelt ook veel, dus wat dat betreft... Als je niet bevalt, word je niet meer uitgenodigd, zeg ik altijd. Toch, zo werkt het, hè? Ja. Ik geef hem naar je buurvrouw toe, want die gaan zeggen straks natuurlijk onderwijs naar de Harmonie. Blues Festival, daar zullen ze optreden. Did it all start with the blues with you? It started naturally with gospel. Of course. Yeah. But the blues was always in my heart. Yeah. And you're now playing with Erwin here in Holland. How do you perform in America? Is it with a band or solo? Yeah, I do have a band in America. What I call the experience is the Blues Revival. Okay. So whenever I perform at home or even here outside of the Johan Derksen Theater Show and outside of with the fabulous Erwin Java Band. He's great, isn't he? Isn't he? Yeah. So I call it Blues Revival. Okay. That's nice. So blues and blues. Ja, of blues. Oké, fantastisch man. Dat is een echte bluesdame dus. Het is all blues, hè? Ja. Vandaag hier met z'n tweeën, maar vanavond sta je met de complete band? Ja, dat klopt. We spelen zo meteen het nummer, dat staat ook op deze cd, maar het is echt een uitgeklede akoestische versie. En vanavond is het echt full power knallen. Ja, hoor. Welk nummer gaan jullie doen? Red House. The studio is all yours. There's a red house over yonder. That's where my baby stays. Yeah. There's a red house over yonder. That's where my baby stays. But I ain't been home to see my baby in 99 and one half days. Wait a minute, something's wrong here. See, my key won't unlock the door. Yeah. Wait a minute, something's wrong here. Key won't unlock the door. I got a bad feeling. My baby don't live here no more. Won't you tell me what's wrong, Erwin? Cross that hill. Yeah. Might as well go back over yonder, cross the hill. 'Cause if my baby don't love me no more, I know somebody will. Somebody will. Thank you. Wow. Piekenvel, goosebumps. Piekenvel, we say it here. Oh, Piekenvel. Yeah. In Kippenvel. Yeah, but he's talking Dutch, we're talking Frisian. This is different. Look, I'm just trying to get a hold of one language at a time. If you tonight on the stage call it Piekenvel, and then they will give you all the honors you. Okay, Piekenvel it is. Ja. Ja. Even over de CD toch, want dat is een prachtig project geworden. Ben je alweer bezig met de volgende, of is dit het nog even? Wel. Ja, kijk, op dit moment is het echt. Ik geloof dat ik tot juli heb ik iets van 80 optredens nog. Dus ja, gigantisch. Heel druk, ja. Ik doe nog een project met jongens uit Leeuwarden, of het Buog, dat ken je wel, hè? Ja. Jumping Jack, dat is in mei. En dus die Derksen show loopt tot april. En ik doe ook nog shows met mijn eigen band. Dus volle bak. Volle bak, ja. Dus, maar in mijn hoofd ben ik wel bezig met
medisch nieuws. Ja, want ik kan me voorstellen, dit is een beetje een legacy plaat geworden, hè, wat je al zei. En ik kan me voorstellen dat jij als muzikant, hey, ik wil nu ook een tweede maken. Precies, ja, eigen nummertjes een beetje. Nou ja, goed, ik heb hem vaak in de auto op. We laten even een stuk horen. Het is een nummer dat je met Ralf de Jong, hier vaak op Klompen ook in de studio geweest trouwens. En Barrelhouse komt trouwens in februari, zie je, dames en heren, in verband met hun jubileum. Dus we kennen ze gelukkig allemaal, wat goede muzikanten. We laten een stuk van Ralf horen. Thank you. Wij gaan elkaar vanavond treffen. Ik doe de presentaties. Ik ga je aankondigen vanavond. Ah, te gek. Wat leuk. Ik ga een mooie tekst verzinnen voor je. Ja, prima. Te gek, jongen. Ja, dat ga ik mooi voor je spelen. Deal. Ja. See you tonight. See you tonight. Oké, te gek. We laten even een stukje jaren, dames en heren. Dit is Erwin Java en zijn album. In dit geval dus mijn vocalist Ralf de Jong. Ik zou zeggen, keep het album en draai hem helemaal. Want hij is lekker, net alleen in de auto, maar ook lekker thuis bluesmuziek. En jong is dat Bluesfestival Reino van de Harmonie. Hoi. Hoi. En Anne van der Werf trouwens, die is dit nice. Want je bent een beetje de founding fathers voor dat festival, mag ik het zo zeggen? Nou, ik denk dat Reino dat is, want die is van de Harmonie zelf. En doe best van de blues. Ik ben van de blues en de harmonie, maar Anno die ondersteunt ons aan alle kanten. En dat is wat heerlijk, Erwin Java. Ja, dat is... er komt toch een geschiedenisboek binnen? Jo, dat is ja, QB, wat je zei, Herman Brood, dat is natuurlijk de grootste van Nederland, zou je bijna zeggen. Het is echt mooi. Leuk dat je hem hebt. Wat doe je meer, jong, Ali? Wat komt er al hier? De Kings Rhythm Crew komt. Dat is, ja, ik ben even in de war met de... Daar ben ik al je naam. Ja, het zijn allemaal dezelfde namen. Dat is ooit opgezet door Erwin Java met, hoe heet hij? Ja. De drummer van Normaal. Uit Column, zien we. Ja, de Living Blues Experience. Erwin te gek. Ja, ook hartstikke mooi. Weng Denk Doodle, niet te vergeten nummer. Ooit met de drummer Arjen Kamminga, een Leeuwarder. Ja. En daar zit Bas Kleine zit er ook bij. De moelharpspeler. Ja, en die heeft ook nog volgens mij een prijs gewonnen als beste Montemani. Ja, die Blues Awards volgens mij. Blues, volgens mij. Een keer. Wat doe je meer? Doe je stuk dan spelen? Ja, en voor jou roer niet schema. Ja, ja, ik sta precies in het midden. Van Erwin Java aan de ene kant, Fokke de Jong aan de andere kant. En ik steer maar Wijmer van der Werf, mijn bluesproject. Precies in het midden, in het foyerpodium. En we gaan meer doen. Electric Hollers, dat zijn... te gekken met, als je trijken hoort. Ja. En ik wil ze nog trijken gaan en daarna nog trijken. Het is fantastisch, jong talent. Ja. Die een beetje Zeppelin-achtige blues muziek maakt. Nou, ze zijn geïnspireerd door Jimi Hendrix, 10 Years After. Nou ja, het is Tim de gitarist is een kruising. Berkenholz. Ja, van Elvin Lee en Jimi Hendrix. Die jongen, dat is geweldig, niet te overtreffen. Max, de drummer, als je hem ziet, dan heb je al plezier. Want die jongen die drumt meer met zijn hoofd en zijn uitdrukkingen dan met zijn stokjes. Het is echt machtig. Jongelui. Ja, heel mooi. Verschillend podium, eigenlijk. Twak Rutten en wat Litser in de hal. Er komt nog Sietse Bouwman met zijn gitaarinstituut. Wat hartstikke druk. Jongens, ik maak naar Lucky Fonds daar. Hoe laat? 8 uur. Waar? Harmonie in Leeuwarden. Wat kost het? €24. Net stenen, maar... Ja. Bluesfestival is hartstikke leuk. En als tref ik hem drinken wij een mooie whisky op. Zit het zo dan? Tot vanavond. Dank u wel, man. Goed. Ik ga naar Lucky Fonds, want die staat in een uitverkocht Asterix. Ja. Dus daar hoef ik geen reclame meer voor te maken. Wolf, als je naar je album komt, die 2009. Heb je al een titel trouwens? Ja, maar die is nog... Die ga ik nog niet vertellen. Nee, ik ga ook niet meer zeuren, want je hebt nieuw werk gespeeld. Dus daar ben ik al heel erg blij mee. Met je nieuwe album hier gewoon komen. Ja. Let's make a deal. Ja. Welk nummer ga je nog spelen? Graag. Ik ga ook weer een nieuw liedje, want het gaat goed. Dit lied heet... sinds kort heeft ook pas een titel sinds vorige week, maar... Ik ben er nog niet op. Ja, volgens mij heet het Zoenen. Ja, Zoenen, denk ik. Ja, Zoenen. Als hij verandert, dan hebben wij altijd nog de belden. Dankjewel, man. Lucky Fonds, live in Ordemin. Yo! Handdrogers en grenzen en kleren die niet staan. Waarom zijn er zoveel dingen die niet werken en toch bestaan? Is er leven na de dood of komt de dood dan na het leven? En hoe kunnen knuffels gratis zijn? Want ze krijgen is ze geven.
Hoeveel tic-tacs in een doosje? En waarom niet eentje meer? Waarom zeiden mensen vroeger, soms naast vroeger ook wel leer? Als een lemon een citroen is, what the fuck zijn dan limoenen? En daarom vraag ik mij steeds af, wanneer gaan we zoenen? Wanneer gaan we zoenen? Waarom eet je frietjes met je handen? Waarom aardappels met een vork? Wat te denken ontologisch van een elfje of een ork? Al die vragen die maar prangen in het diepste van mezelf. Waarom zeg je 21 niet? Waarom zeg je 11? Is een kleur eigenlijk een eigenschap of gewoon een stukje licht? Doe je een appel in het doosje, doe het doosje dan eens dicht. Dan is die appel kleurloos, het is niet eens een groene. Daarom vraag ik mij steeds af, wanneer gaan we zoenen? Wanneer gaan we zoenen? Vrouwen dragen broeken, waarom mannen dan geen rokken? Naar de hoeveelste dimensies gaan mijn aanstekers en sokken. Vandaag is het 0 graden, het wordt morgen 2 keer kouder. Hoeveel graden is het morgen dan? En waarom word ik ouder? Waarom maken ze geen kattenvoer met een muizensmaak? Waarom moet ik naar de waarzegger met een afspraak? Waarom is de boksring vierkant? What the fuck is aan de hand? Krimpt een schaap ook in de regen? En wat is het verband tussen arts en auto? Waarom heet er zo een blad? Oh, wacht even, dat weet ik wel. Dat is dus omdat je vroeger juist als dokter juist een auto nodig had. Waarom is de sportschool een fijne plek, maar sjouwen superkloten? Waarom gebruik ik een synoniem voor mijn testikels om iets verbaal mee af te stoten? Ah, sta ik hier te dromen, of zijn het visioenen? Daarom vraag ik mij steeds af, oh, daarom vraag ik mij steeds af. Daarom vraag ik mij steeds af, wanneer gaan we zoenen? Wanneer gaan we zoenen? Wanneer gaan we zoenen? Oh, wanneer gaan we zoenen? Ja, wanneer gaan we zoenen? Oh, wanneer gaan we zoenen? Oh, wanneer gaan we zoenen? Diepe buiging voor Lucky Fons III. Dankjewel. En succes met je nieuwe album. En see you next time. Super. Dank voor de gastvrijheid. Tot de volgende keer. Dankjewel. Goed, dit weer Noorderwind live. Wij vieren nog even een Sinterklaasfeestje. Doe dat vooral lekker thuis. En ik ben blij met alle gasten voor jou. Dank daarvoor in ieder geval. Na weekend weer de web. Maar Noorderwind live. Hoi. Want we gaan dansen. Een stapje naar voren, een stapje naar achter voor de Sint.